Goedemiddag beste kijkers, we zijn hier bij de live uitzending van de grote optocht van Zittert. We staan hier op de voormalige Dekentheesstraat. Is nog immer de Dekentheesstraat. En neven mij zit Peet van Erp als co-commentator, ik zelf ben Jo van Aan. En we gaan hopelijk dat hier, u kunt genieten van een hele schone optocht. Ik ben ervan overtuigd dat het een hele fijne optocht gaat worden. Ja Peet, reclame. Reclame hoort erbij. Je ziet voorop de nonnenwottenbeker. Als het goed is, zit hij toch een x-aantal minuten voor de rest uit, want hij verkoopt dus de verlusttijd. Dit is een Meritbeker. Die betaalt een behoorlijk bedrag om hier mee te maken doen. Vorige week met de kinderoptocht waar hij op de Brandstraat de verkocht. Houden 3000 nonnenwotten kwijt. Dus dat weten ze. En nogmaals, het zijn geen nonnenwotten. Het zijn die fabriekspretsels die er gezet hebben gestoken uit dingen. Dus uit Pruisjes. Krakelingen. Ja, dat zijn... Maar goed, 4 voor 7,50. Dit is Christus zien het voor. Nee. En maar goed, en ze we hebben nooit eens geprobeerd met de toenmalige Bekker Martens om hem te krijgen. Maar de man had een capaciteit moet er nodig 700 nonnenwotten koers bakken. Dus dat moet ook van fabriek zijn, maar... Ja, het is eigenlijk een oorspronkelijk typisch Zitters vastelavond gebak. Ja, het is een gebak waar iedereen, en ook de historie van zit, dat het in zit en een stangen is. Waarom heet het nonnenvoort dat achter de strik op de vroege beginnen, die oude de strik daar, kendo's en de scheldnaam gebruikt zijn, dat is allemaal niet zo ganz duidelijk. Maar het is wel wat typisch Zitters is. En wat van heren moeten auto, we hebben er vorig jaar best veel aandacht aan besteed, omdat een Zittert, we hebben geen bekkers meer in Zittert, hè. Nee, helaas. Zijn niet er meer. In ieder geval niet. Alleen nu hebben de mensen strom weer in de stad. Daar bakte mensen fatsoenlijk in onderwoorden. Want de enige bekker die aan het ropen waren, waar de bekker in over. Maar daar kreeg ze dus ook goed pruisjes. Dus wat dan geeft, goed, en ik kan me voorstellen dat het op dit moment ook lastig is om die taalrijk overeen te houden. Hè? Maar het is nu gemakkelijk. Die lui kennen ook pennen bij de bekker nu. Dus, want heel veel lui hebben ook geen kleingeld, papiergeld. Dat is ook, hè. Dat is gans nog corona, is dat gans. En dat wordt nog immer ontmoedig. En weer van de oude stempelen hebben nog immer centen bij ons. Ja, op de markt is het nu ook voornamelijk pennen. Ja. Maar de spaspas, wat ze die jaren gehad hebben, dat is gelukkig weg. De krekel is er weg. Het is nog gewoon... Het is gewoon afrekenen en het is wel zo eerlijk. Het nadeel is natuurlijk, vroeger betaalden ze nog een bijdrage voor het kanon en een bijdrage voor het dingen. Dat doen ze nu op papier, maar dat is nog maar de helft. Want hun zeggen natuurlijk, de motor krijgen de entree van de dingen, wat ook heel nodig is. Dus juist wie die kosten gestegen zijn, dat is zeker nog corona. Ik geef één voorbeeld, security, die zie je toch bieden op toch genoeg op 4 nodig hebt. 4 of 5 zelfs. Met van tevoren het afzetten er nou weer het opengooien. Kost het 12,50 door. Die zitten nu rond je 3 tientjes per uur. Dus dat weet ze over wat voor kustensubs. Dus toen moest wel ergens een kusten gedekt krijgen. Want de kust niet alles gesponsord. Dat gaat niet. En hebben ze niet alleen die lui nodig, maar dan hebben ze ook de Rode Kruis hebben ze nodig. Ja, dat kost 100 cent. En die hebben ze allemaal nodig. En sterker nog, ik heb er in die toenmalige rol als voorzitter van het comité nog een ongelooflijke kluif aan gehad om... een evenementenvergunning, weer trekken meer dan 30.000 nu. En dan hebben ze een vergunning, je moest een A-vergunning aanvragen. En dan ben je steeds gelijk dus aan evenementen bij Pinkpop. Zij is tegen mij, er moest 12 ziekenhuizen hebben klaarstaan. Ik zeg, die hebben gaan nodig. Ik zeg, maar wat wil je ermee? Ja, je zit een A-evenement. Ik zeg, dat sleet ook nergens op. Maar goed, uiteindelijk heb ik het weg gekregen. Met, moet ik zeggen, veel hulp voor schaakkorks en dat soort dingen. Maar ze duwen overal een heugstje. En dat is zonde gezet. En ook van allemaal regeltjes. Nu heb ik... In de podcast hebben we een discussie gehad met de verlies strekkers van de partijen over de gemeenteraadsverkiezingen in Meert. En die zijn gelukkig stuk voor stuk voor deregulering. Ik hoop dat zich dat goed gaat doorzetten. Ja, want in feite zoals gewoon een vergunning voor dit evenement, de vastelavondsoptocht, kunnen ze voor 10 jaar aanvragen. Want het draaiboek verschilt toch niet. Nee, zolang ze dezelfde route hebben en zolang er niks aan de hand is het allemaal goed. Er ligt gewoon een scenarioplanning van 38 pagina's. En dat heeft ermee te maken dat ze ieder stuk straat... Stel nu dat hier dadelijk hier vuur wordt genoeg herkeken, ze uit de wagen komen, dat daar iemand een hartaanval kreeg. Of dat bleef, weet ik, er gebeurde een incident. Wat deed ze dan met de rest van de op? Dan bleef ze erachter staan te wachten. Ja, als een ernstig incident kende dan al voor duren. We hebben vorig jaar trouwens een handje dat het 20 minuten een incident is geweest. En dan moesten ze daarna wachten wie ze er moest omgaan. Maar er ligt een draaiboek wat ze moeten doen. Ja, en we hebben dus hier in het gebouw Veer zitten. We zitten zelf in de Oude Peterschool. Is ook een EHBO-post. Maar de EHBO'ers die hebben fietsen.
Zodat ze overal snel Ja, ik weet niet of ze er nu hebben, maar vroeger al... Ja, nu, ze hebben fietsen. Ja. Ik wou zeggen, ze verbazen me dat die in één keer in de geboersauto vroeger al die gewoon op de Kerkplein staan. Vanwege het feit dat ze vanuit de Kerkplein snel in de Lummergestraat is en snel hier op de Dekentheesestraat. En als dat fietsen waren, waren ze snel ter plaatje. En als hier geen fietsen hebt, ja, als ze moesten lopen en dan moesten we die naar de Stevig gaan, naar de Statiestraat, dan ja, is het gebeurd voordat ze daar zijn. Maar het is dus ook gewoon dat de lui gedisciplineerd aan de kant staan. Ja. Hier wordt ook niet veel slow goed gegooid. Nee. Ik geloof de Marotten die hebben op de eerste wagen. Die We maken in principe twee dingen slok goed gooien. Dat zijn de Marotten, die smiedt de slok en de Prins is met appelsine. De Prins heeft 50 kisten appelsine bij zich, dus dat kent voorlopig vooruit. En om de Prinsenwagen weer, ik heb daar 2 jaar geleden nog een vrij commentaar bij gegeven, wie we nog op de orde zijn zo ben ik bij de Prinsenwagen gewoon dat maar 3 mannen bij lopen, dat is veel te weinig. Want dat is echt gevaarlijk, want zo'n Prins hij zuid van boven de lui die op de stoep staan, dus hij smet gaat over die randje, die springt terug de straat, bij Kenya lopen ze achter zijn appelsine aan. En met een beetje pech wandelen zich zo onder een wiel in. Maar het is ook een appelsien van de Prins te maken. Ja, natuurlijk, dat is toch wel een eer. Ja, daar weet ze zelf alles van. Je bent zo ook Prins geweest. Hoe lang is dat al geleden? Ja, 89, dus dan hebben we over 37 jaar geleden. Dus daar weet ik er alles van, joh. Maar goed. En hoeveel kisten appelsien aan sticht dan ongeveer? Ik durf het begot niet te zeggen. Op vandaag kreeg de Prins steenkisten voor naar de Kenneroptocht. En 50 kisten kreeg je voor de grote optocht. En ja, dan moet er het mee doen. Er zijn prinsen die kregen ze gans opgesmeten. Er zijn ook prinsen die ze niet gans opgesmeten kregen. En langzamerhand begint de reclamestoet te eindigen. Ja. En nog het van Vase Constructie komt. En volgens mij komt dan al de wagen met de prinsen van de angerverenigingen die meedoen. Ja, ik zag net al de Bielenman Ja, komen, dus dan gaat het op te beginnen. Want natuurlijk Dus- niet goed is de Nonnevoortebekker hier vlak voor op. Dus dat betekent alweer dat ze dan op nog niet lekker getrekken. Dat heb ik hem gezegd. Ja, ik ga met een keer van tevoren alle weg. Maar de zus zelf, 10 minuten geleden, zo stonden die geen nu. Hè. Nee, En nu is steeds vol. Hè. Want voor de eerste wagen, dat hebben ze toch wel schon gedaan. Dat is pas sinds een paar jaar. De narrenmogen met, gewoon de haverbulen, de campernazen. Ja, dat is vanaf 2016 is dat. Toenmalig voorzitter Frits van Beek, ik was voor op de keer, de belde me opzetten voor zo'n idee zijn om de prinsen met te laten gaan. Nou, ja goed. Daar heb ik me nog gesproken. Heel even gehad op de comité, die waren allemaal niet zo blij met. Maar we hebben als comité toen toch doorgezet. Ik zeg, ja, wij zijn weer om als die lui met willen gaan, laat die metgaan. En ze hebben zelfs de jeugdprinsen van de Narren van Euvel over Prins Daan de eerste. Hè. Ja. En zijn jeugdprins Lucas de eerste, de haverburen met de zonnebril, Prins Valko de eerste met de jeugdprins Alice de eerste. Campernazen Jeroen de eerste en jeugdprinses Maartje de eerste. De Koelcup het prins Gio de eerste en jeugdprins Diento. Ja, en die staan allemaal op dat wagen. Ja, alles wat voor groot zitter is. En traditioneel doet, laat maar zeggen, de oude kerkdorp, Lummerig, Enegoes en Guttekoven, doen hier niet mee. Die willen dat niet, nou, maar ze zelf weten de kans krijgen. Maar als er voor zit met gewend prinsen, mag je de jeugdprinsen niet met. Nou, nu is de kans op dat die mogen metmaken op prima top. Dat gewoon. En ik vind het een goede zaak, omdat er van onze kant heel goed heel veel respect moet zijn voor die verenigingen, dat ze dat nog allemaal in die weken door in stand houden. Ja. We weten wie in de stad dat dan het merkelijk is. Nu doen we natuurlijk het grotere evenement organiseren, maar het is op die dorpen, die weken. Ja. En die hebben morgen een optocht. Ja, Dat prima. mogen nog eens onthaald werden door de lui. Dit is hier is even waarschuwing voor de optocht, dat de lui goed langs de kant moeten doen en maak ruimte en de op voor appelsine. Dan hangen er nog een paar kerkers achter, dat zijn we waarschijnlijk nu niet meer. Er staan de sponsors op van de wagenboersbuurten. Die mogen zelf een kerkje metgeven. En dan, dat wordt dan aangekoppeld en kennen hun sponsors hebben dan ook het zich. Er zijn nog één Bieleman over, de Stan Peré. Dat heet, de oude Bieleman BV die zijn allemaal met pensioen. Die zijn allemaal met zo'n grote been. En Stan is de laatste over. Hier heb ze dat, die kerkjes. De wagenboersbuurt Stevig, Susie, de sponsoren. Café de Wees. Ja. En Rijksweg Zuid. En die maken dus allemaal zo'n kerken aan. En dat is gewoon, een stuk te goed coming, want ja, zo'n wagenboet toen niet voor 7.500 euro. Nee. Zeker niet die 4 jaar. Maar de optocht is begonnen, Ja. beste kijkers. Goed gehoog mogen zijn. En die zijn van de Marotten met de Force Joep. Lucas steeds vooraan met de Pajot. Met zijn Als je met die Guido. twee grootvorsten die erbij zijn, dat is links Jan
En rechts Frits van Beek. Ja goed, Marotte vooraan. Is eigenlijk de vorige vorst, de laatste voor de prins. Dus daar wordt hij het achteraan gezet en nu zijn ze weer terug naar voren. Dus dat is prima. Ja, vredig wordt bekend dat de Marotte eigenlijk nummer 1 zoon hebben. Maar de wagen van de... Ja, dat heb ik zelf geregeld. Ik zeg jongens, ik ken het gehuppelingswagen niet eens nummer 2 zetten. Nee. Dat weet ik niet, dat had valt een foutje gemaakt. Ja. Maar dat is keurig. Maar de prinsen, die want die kregen aandacht als die achter de Marotte staan. Ja. Je kunt dus een bus op te gaan met God weet wie alles. Dan, ja, we hebben de grootvorsten, vrouwen er 5 dit jaar, helaas is vernomen. Dan hebben we voor 2 weken geleden is van hem begraven. Gecremeerd moeten ze dan zeggen. En dan is ja, dan hebben we nog Harry van der Broek, niet Harry de Biers. Harry is ook momenteel slechter benen. En in de wagen Lambert, Hellebrekers als chauffeur. Hogelijk blijft hij, maar toch nog helemaal beschikbaar. Ja, maar ja, dat weet ook 30 jaar dan optocht. Ja. Dat weet het ook goed weer kennen. Je moest wel de optocht, zeker stad af, is geen makkelijke optocht. Zeker niet dat ze breed is in de jeugd bij deze bus. Zie je ook dat er 2 Marotte neven lopen. Marisa en Petro, die houden ook een beetje in de gaten. Die houden een beetje in de gaten dat er overal goed doorkomen met uitsluitend contact met Lambert. En Lola is een 2 keer enig. Ja, dat is Minion. De geelbus die staat normaal bij beursjes. Ja, dat is een bus, die is de oude staatsbus van Mouvan. En die uit de jaren 80, die is verkocht geweest. En met het 100-jarig jubileum van Mouvan in 2021, meen ik. Het jaar beursjes die teruggehaald naar Zittert. En ja, dat is gewoon hartstikke leuk. En de Marotte, ja, die jaar zo bij de Marotte. Dus die maken er gebruik van. Ik denk niet dat de jaar hierbij is. Ik denk dat hij vandaag bij de wagen van de Rijksweg Noord aanwezig is. Dus, ja. hij moest ook met zijn eigen buurt nog te met gaan. Ze hebben man zat. Dus ja, wie zal ik het zeggen? Dat is prima. Ja, er zijn nog zat Marotte die lopen nog zelf in de optocht met. Ja, Bart Jansen weet ik zeker dat met lopen. Er zullen nog meer zien. Bart, ja, Maurice Kamps hebben bij de veel voorop zijn lopen. Dus ja, dat zijn de beurlijkheid. en ze hebben nog genoeg slok van de bekende slokfabrikant voor boer moesten zien. Ja, maar de Christen hebben we eens vroeger. Als kost je nog overal ergens. We vroegen met Willo die voor van weet ik net waar ergens. Reuses. In Stolberg ergens. Ja. Die gingen we die slok kopen. Dus dat. Ja, en daar komt de eerste muziekgezelschap, de Harmonie Sint-Cecilie, uit Grevenbeek en Papenhoven. Die zijn waarschijnlijk al in 1854 opgericht, maar de heroprichting heeft plaatsgevonden in 1900. En het is een heel fijn muziekorkest. Die hebben zelfs 2 jaar geleden, in januari 2024, een nieuwjaarsconcert in Amsterdam in het Koninklijk Concertgebouw gegeven. En we gaan nu naar de muziek van hun luisteren. En dan komt het eerste kuppeltje. Rob van den Berg en Paul Jansen, ja, daar kennen we genoeg over vertellen. De laatste keer dat ze vuurwerk gewoon geven. Want ja, het hulde op, het vuurwerk werd geen verborgen werden. Maar ze gewoon de laatste keer vuurwerk geven met een erotische inslag. Paul, ja, dat kennen we ook. Paul heeft een jaar vastelavond gemist. Is heel erg krank geweest. Ze hebben vandaag ook natuurlijk de rostel metgenomen. Dat als er mogelijk wordt dat kind kan zitten. Maar het is wonderbaarlijk wie deze is. Nee, laat ik het zo zeggen, is gewoon een mooie. Ja. Want er zijn niet veel die nog 2-3 maanden komen nog wakker worden. En hij is wakker geworden. Het is niet meer de oude Paul, maar hij is God weet fanatiek nog. En de lupper. En een kritsen van Rob met de zwik erover. Oh maar, zei er. Ons heel groot op zin dat dat man metgeeft vandaag. Zo simpel is het. Ja, ze beelden uit dat het kroet verschoten is en het loon deed het niet meer. En, ik weet niet wat. En ze spelen het spel met de lui langs de toes. Ja, dus hebben Viagra XXL hebben ze in een top. Ik weet niet waar het allemaal nodig is. Maar ze gaan het oordelen en ze gaan het de lui vragen. Ze zijn nog verlegen op de markt. Het eerste kuppeltje.
En het spel spelen met het publiek. Dat is belangrijk. En dan is toch ook wel wat belangrijk is. Laat ze het spel spelen, want ze het spel spelen, ja, krijg ze een loop op toch. Als je morgen vroeg, zal ik zeggen, bij een keer zie je misschien de optocht van Herlen. Dan zie je ze allemaal dus een optocht langskomen met 400 decibel op een wagen. En 80 man die erachter lopen en leuke pakjes, daar maken ze niks van zeggen. Maar die doen allemaal op een tamboerintje of met van die sambabel. En die hebben totaal geen interactie met het publiek. Ja, dat is niet de vaste om die vieren met zit of vieren. Nou, dan krijgt de Poolse weer over die neut. En ik heb al gezien wie sneller trekt niet zo snel, dus dat is prima. Ja. We hadden er ook geen leuker, voorlopig. Maar ik denk dat er wel dadelijk dat het nog links en rechts iets stilstond. En hopen dat hij mij het bekken gauw is uitverkocht. En dan kan het er redelijk doortrekken. Ja, ze moeten ook natuurlijk door blijven lopen. Want ja, ze nog toch wat loopt, 3 kilometer per uur. Normaal loopt nee, altijd niet. Zo 1,9 kilometer per uur is al goed geteld. Het is dus echt van straat tot straat, wie laat men door moet zien. En dan loopt iemand van het optochtcomité normaal met voorop. Het hele dat tempo in de gaten. Van het optochtcomité, de wagen de hele mol voorop geeft. Ja, helaas hoor van wat Polen het vertellen is maar goed. Dat moet men doorlopen, want dat blijft vertellen. Ja, dit is een groep daar we totaal geen informatie van gekregen. Het leeg gezien is. Zullen het wel zien? De groep. Het zijn vikingen in Zittische straten. Ja. Vaste larven in het bloed, vikingen in het hart. Daar moet je doen. Even kijken, ja. Dus, Noorman en vikingen. ja, waarschijnlijk van die pakken, dus wat ze doen weet ik niet. Dat mag ik niet. Oeh, dat is het. Hou op, dan kom ik hier naar maar kijken, want dan maak ik geen reclame te maken. Ze delen het breedje zo goed, ja. Warm gekleed. Ze is ook vooral die boontjes nu, dat is ook wel behoorlijk in, hè? Ja, er zijn bepaalde trends, hè, die hebben ze en de zussen bij de jeugd. Als ze er, ja, die van Lieshout en Arts, die hebben dan eigenlijk in een trend. Ja, dan maken ze die jaren op boontjes, dan lopen ze in een boontjes. De jeugd, het scholieren carnaval. Dan zien ze welke 3, 4 pakjes er bovenuit steken of welke veel te koop zijn. Dat zien ze per direct terug door. En dat vind ik dan weer jammer. Ja, het gewoon chic, maar maak zelf geld, verzin zelf geld. En dat is ook een van de wezenlijke dingen van de Zittische optocht. Dit zijn maar mooie pakken, daar heet het zich niet om. Pakken, heel veel stukken lappen omhangen. De vikingen, ja. Mr. Heuris, een beetje. Maar, ja, liever een Heuris op de kop. Ja. De echte Noorman, maar ja. Samen zijn hier zich. We lopen midden in een optocht en vallen we weer een stuk of 15 deelnemers erbij en dat is ook mooi. Kunnen we nog een kuppeltje. En die hebben hoog water. En ze hebben veel te veel last van. Ik dacht die box te kort al. Nee. Ik zie, die hebben water hoog water. Het water komt nog boven de lippen tot aan de naas of nog hoger. Dat veel hoger zijn. Ik heb daar sterk bovenop zitten, de flesje zit water in. Hoog water, ja. Ook in het kuppeltje wat al. Ja, mensenheugen is meegegeten. Ja, hoogwater. Ja, kent ze zo goed beelden, tuurlijk. Ik had anders gedacht wie ze het kon vertellen, maar ik zag er zo, vrienden komen ze dat allemaal vertellen bij de lui. Ja, maar die ligt in de natuurlijk niet de lastje van de tuin zien. Dat is, vind je goed zo. Moet je ook even zelf kijken. Word ik maar verrasje zeggen, dat doen ze ook. Ja. En dit is een kuppeltje wat ongeveer nog hetzelfde gekleed geeft met een twee. En ja, die hebben dan een thema en dat is leuk. Het is ook een echt kuppeltje volgens mij. Ja. Spelen met het publiek is prima. De Noods bijeen, kapel. Ja, de kapel. Nog een van de laatste kapellen. Nee. Ja, dat is... Het is smalend weer. Ja, er zijn natuurlijk diverse kapellen die nemen de optocht niet gewoon dat nu bij de wagenboersbuurt te zijn of geen anders. Maar hun gaan nog immer in de optocht met en het zal een van de weinigen nog zijn. Ja, en ze beelden uit dat overal in zit, dat is nu het los, maar veerslepen met deze kiosk. Dus ze gaan de kiosk, een mobiele kiosk hebben ze gemaakt, want soms waren het klein, soms waren het te groot, soms passen ze het samen met de wijkmeert. En de Noodsbijeen heeft dat opgelost, ze hebben een mobiele kiosk. En ze gaan naar het Schootsveld, naar de Meert, naar de Agnetenhof. Ze doen de... Ja, dan willen ze de oude maatkiosk, daar staat bij Louis voor, ze deugen achterom en Louis probeert hem met een opgeweld overal te slieten. En dan zo dan achter in de Agnetenwal in de tuin is een wagen maken, zo daar komen die staan.
Ik had gedacht, Louis, dat is Hof Leeuwans gewoon. Ik denk dat is allemaal een Willem-Alexander doorgeven. Ik heb dat ze even van dat ding af. Dat is een nutteloos ding, echt. Maar dan kun je wel de buurt Kolleberg. Ja, buurt Kolleberg. En die beel, wat, ja, de vlodders. Stom, hè? Ik hou niet durven dat de Kolleberg met vlodders ook komen. Dat had ik nu echt niet gedacht. Nee. Maar als groep van de Kolleberg beelden ze natuurlijk Ja, ook nog natuurlijk. goed. De kak van de Kolleberg, die zijn we voorop. Dat zijn de tennissers en die mensen die wat golf spelen. Maar we zijn ook de open van de vlodders weer in de rolstoel zitten. En ze hebben weer een wagen in de buurt. Boeren met toch, moet ik zeggen, de buurt is ook aan het vergriezen. Wie het eigenlijk... 10 jaar geleden gesprekken met jongens van je moet echt voor jongen. Maar ja, die zeggen we zijn met die lui en het beveiligingsscholen, we gaan zo door. Dus ik vind, Ja, wat de chauffeur aanzien. ik vind ja, nee, maar goed, dat is prima. Maar die zus zijn in op te gaan. Die zal ze wel op te gaan moeten hebben. En allemaal prima. En ik ben ieder jaar bij Blierse boeren. Ja, en zo Is dit jaar sprake geweest van dat ze zouden fuseren met de Engelenkamp, maar dat is uiteindelijk dan niet voor gekomen. Nou, prima, hè, voor 2 wagens in een optocht. Zeker. Ja, maar Vlodder is natuurlijk weer heel actueel. Ze zijn er het opnames geweest in Ja, Kolleberg. ze hebben dik 40 jaar geleden hebben die Vlodder opgenomen de eerste keer voor de allereerste. En nu zijn ze terug. Ja. Tatjana Semiteer, inmiddels meer kilometers op het teller staan, zal ik zeggen. Ja, dat is volgens mij ook niet te bieden nu. Nee, dat geloof ik gewoon niet. Maar Vlodder en Johnny en Kees en Toet. En natuurlijk de open, die lopen allemaal met. Ja, die zitten dan in de wagen. Nou ja. Kind ze gereutje op zijn, niet gereutje op zijn. Ik voor mij is het gebaseerd op de familie. Ik vind het prima. En dit is voor hun buurt, dus dat gaat heel speciaals geweest. Terwijl je al 2 jaar geleden was, je al bezig Vlodder moet nog weer terugkomen. En zo, dan kreeg je het toch op een of andere manier geregeld. Dus, ja, dat is best wel uniek te nu. Ja, laat toch lopen. Maar hier zie je de wagen, dat is dus een ingeboden, hè? Ja. Waarom trekt dat wagen niet door? Of steekt er vast wat ver niet zien? Dat liep me niet, maar... Het zal altijd kapot zijn. Dat ben ik al in. Ja, ze hebben het vorig jaar of het jaar ervoor ook al problemen met de wagen gehad. Hè? Ja, maar dat... Ja. Maar daar wordt toch alles getest? Als wanneer die zijn vanmorgen nu ten op toch al gekomen? Er wordt alles gecontroleerd, de ramen... Ja, maar goed, er wordt al voordat ze beginnen te boeren, wordt er al getest op technische deugdelijkheid. Want die wagens kreeg toen niet door een APK-keuring hier. Oh, dat kun je ja, dat wil zeggen, dat kun je zien. Ik zeg die toch. Zwenken met kennen we ons even het gans doorzwenken naar de brug op de linie. Geet dat, hoort Gero's. Ja, zo is het gewoon een geloof. Ja. Zie trekken niet door. Nee, dat zal het met de wagen zijn, want dat is de eerste groep die we zijn. Die groep zal in het liggen. Ja, dat is de wagen vriezen. Dan kun je Peter Scholz al eens doen, Hermans, dat gaat wel door. Moest ik even doen. En Peter die had gewoon, als Einzelganger. En Peter dat beeld, wat een theater. Ja, we weten allen wat er nou in is. Maar hij had zelfs het snurken laten staan, Peter. Hij loopt er met 24 verwelkte rozen op zijn arm. Ja. En de bereid op staat, wat een theater. Het is een stil protest over de al te lange discussie over het behoud van de naam van de Schouwburg. Hij had een strooie heutje op, hij had een rode naas op. Hij beeldt het echt schitterend doet, want het is... Ja, hij drukt door en hij gaat over de Kolleberg heen. Het zal niet iedereen kennen, want die wagen... Nee. Dan kun je met een sleepwagen. Ja, gelukkig. Ja. Ja, en daar zal ook plaats voor gemaakt moeten worden. Gewoon dat ding uit en op toch. Ja, helaas buurt Kolleberg. Ik hoop dat het de laatste is voor de komende jaren, want dit kan echt niet. Dit is niet te geloven. En dat al meteen in het begin van een optocht. Ja, goed, we gaan hier met een optocht. Gauw Richel aan de lijn, de optocht staat in elk geval stil. Dus we laten hem zo aansluiten. Dus voor zijn hier volgens mij is dat... Nummer 10, dat is de... 6 voor de spas, 7 uit de pas. Die graven zitten ze schatten uit. Dat zijn 6 volwassenen en 7 kinderen. En ja, goed, er wordt natuurlijk veel gebouwd hier. En ze hebben een lang stadsmuur, die hebben ze opgegraven, midden in de stad.
En die vingen van alles, want die hebben een grote kist. Dat heeft er vrijdagavond bij de presentatie ook laten zien wat ze allemaal gevonden hebben. Nou, je weet niet wat die allemaal in de grond heeft gezeten. Ja. Maar dat is dus een nummerke tegen. De kleine, zoals volwassenen, 7 kinderen. Nou. En bij de jeugd het de toekomst. En dan hebben ze weer een plaatsje waar ze gaan graven. Die hebben een heel grote kist hebben ze bezig. Die zullen ze direct wel openmaken. Misschien dat ze dat wel voor de kamers gaan doen. En ik kan even kijken wat ik zo in de schedel. Van de zoon van Julius Caesar blijkbaar. Oh, we hebben van alles. Een grote kanaak zijn voor daar wat ze. Met een zeukje, dan vind je zo gaat. Nou, ik was blij dat Richard er zo. Dat is de naam van de man. De wit verwanten. Dus, die kleine kunnen er nog door. Hier ja, nee, als ik het kuppeltjes heb, dan zou ze kunnen trekken, maar hij steekt voor toch stil. En dit is niet prettig als toen meteen als eerste naar zo'n ding. Maar ja, er zal weinig anders op zitten, er zal een voorop moeten lopen dadelijk. En ik weet niet hoe de op toch stil staat, maar dat is eigenlijk het beste wat ze gedaan hebben. Nou, wat zo straks die scenarioplanning is ja. Dat ze het nu nodig hebben, is natuurlijk wel heel erg jammer. Die trekken nu door en de rest blijft erachter staan. Ik weet niet of ze de wagen proberen te repareren zijn. Ik zou dan meegetrokken, maar goed. We hebben niet. Ik zou ze een rode kaart geven. Nee. Deze 3 jaar niet meer. Du geeft nooit. Du moest jullie helpen. We moesten blij zijn met iedere deelnummer in de optocht. En we moeten niet eens een rode kaart geven. Maar een stevig gesprek maak hier zeker wel, omdat net wie Stoes is. Het is niet de eerste keer met de wagen de kolen werken. Kijk, ze hebben nog een krekel gevonden, zus. Willy van de krekel. Ja, dat was toen toch de gangbare munt om te krekel. Ja, dat weet ik zeer zeker nog. Ja, en daar waren ook, die wordt er nog nagemaakt, geloof ik. Ja. Er is van alles met gebeurd. Maar het heeft dus wat in zich gegeven dat op de maat toch een zo'n dag tijd bij nog 400.000 consumpties getapt wordt. Dan weet ze toch wat er verdeeld wordt. Hè. Dus, omdat die allemaal volgende week op vakantie zijn, dat is niet gek. Dat waren de groep van zus voor de spas, die even moeten pas. Die zitten ze schatten gaan opgraven. Is er nu een groep zo, maar ik ken die niet. Dus, ja. Zo de Fons Hermans niet bij? Nee, Fons Hermans zit bij 3 heren 3 of zo gaat zitten. Oké, 3. En dit is ook Maries Noormans met zijn dochter Lieneke. Die vullen de leuker in de optocht. Die hebben een tandartsstoel bezig. En Lieneke dat studeert in Leuven, in België, voor tandarts. Ze zit nu ongeveer halverwege haar studie. En ja, goed, die gaan ook weer gaan doen. Dus een tuin kind ze vullen. Ik weet niet of ze doen. Hij gaat al jaren met zijn dochter mee. Ja. Ik vind het mooi. Dit is volgens mij al het 6e of het 7e jaar. Ja, dat is hartstikke chic. Ja, en Maries is ook natuurlijk bekend. Hij deed ook immer voor de wedstrijd van Fortuna het interviewjes. En ook na afloop in de spelers zo, met de spelers en met de supporters. Heel enthousiast. Ja, en hij gaat ieder jaar met een optocht met zijn dochter. Is toch zo dat hij zich tot de meute voldoet. Dan denk ik, jongens. En kom maar op ideeën, hè? Ja, kom maar op ideeën. Maar het is deks ook bij grote groepen is het ook al zo'n. Die zijn weken van tevoren zijn die al aan het repeteren. Nummer 11 komen we ook krijgen, zijn ik zo. Ja, dat is Maries Noord. Oh, dat is Maries Noord, oké. Met Lieneke, ja. Met de tanjarstoel. Dan komt de wagen aan. Nee, hij heeft hem niet gesleept. Nee. Dan mag ze even in de tanjarstoel gaan zitten bij de... Hoe zeg ik zo, nu even om de meter spel spelen. Ja, nu kent het, hè? Hij komt toch weg? Oh, hij komt toch in de stoel zitten. Nee, dat komt niet. Ik dacht dat ik dacht de wagen in beweging ging. Nee. Dat is ook weer een kuppeltje wat komt. Ja, ze hebben de kuppeltjes achterin gezet, hè? Ja, dat is goed. Gewoon even niet over de opstellen. Kies er met een zwaar boor in de... Oh, dat is Marie Schorers wat er in de stoel ligt. Ja. Oud maar rot, hoeveel zit er? Of de LVK? Bij de LVK. LVK ja. Nummer 11. Mooi nummer voor in de optocht met de bal lopen. Hè? Gewoon meteen willen hebben. Ja, er zijn nu die willen zo gewoon in de beukselstof willen persen tussen de 35 en 40. Ja. En maar, je hebt toch ganse discussies over gehad. Maar die doen meteen een röntgenfoto maken en dan zeggen ze van ja, kijk, dan hebben ze laag in de tuin. Zet iemand zelf in de stoel. Laag in de optocht, laag in de tuin. Mooi uitgebeeld. Ik denk, leuk. Even verdoving.
Geweldig spel. Ja, nee. Goed toch eten doen. Spel is het heel. En voor hebben eigen zittert dit ook lui die gewoon goed spel doen. En het zal ze straks ook zien als er bepaalde enkelingen langskomen die, ik bijna niet wil zeggen, de 70ers ongehoors, die beheersen dat tot in de spitsen van de vingers. Ja, dat is echt niet normaal. Mooi, Maurice en Lineke zijn dochter. En dan komen voor ook weer een koppeltje, dus vader en dochter, hetzelfde combinatie. Ja. Phil en Ella Boon. En ja, Phil is bekend in Zittert, ze zit in de gemeenteraad bij GOB. Ik heb een vriendin gevraagd, want ze verbeelden hoe het Vastelovens onderzoeksteam, VOT, maar dat heeft niks met GOP te maken, dat zag ik al zelf. Dus, maar die kunnen onderzoeken of de Vasteloven in het DNA van de lui zit. Dat zou vandaag ook gaan zien wie ze het spel kennen. En ze hebben er stekers voor gemaakt. En als ze gewoon de lui dus controleren of het wel of niet hebben. Ze hebben een mobiel laboratorium bezig. En daar doen ze het met onderzoeken. En dan krijgen de lui een steker filbonen. Wegens veel de eerste keer met Geet, ik weet niet of het te maken heeft dat er verkezen gezien, maar veel is wel een heel groot raadslid. Maar laten we even zien, ook op vastelovensgebied is dit wel een die ze met hoofdletter mag schrijven, want dat organiseert de Buitencup en het Buitengala, het Kamp van Baar Buitengala, wat in die show is geweest. Buitencup is in december in Parkstad. Ik ben daar bij allebei die dingen geweest. Ik heb 2 avonden langs de stoel afgeleverd lag. Ja. Ja, en toch heet het ook met ons. Hij doet het ook presenteren dan. Ik vind het echt eervolle vermelding. Want houdt die buurten erin en hier heb je gezien, Limburgse buurten en Brabantse buurten. Ja. Maar geweldig. Echt. Houd zo gaat erin, jongens, en God om me door. Dat vind ik heel belangrijk. Chic. Gelukkig ten optocht terug weer. De club van de Kumbo die hebben ook weer het thema de kiosk. Die brengen de kiosk weer terug. En dat zal wel. Die moeten er van de wiedeheid. Die hebben de inzamelingsacties gehouden voor de kiosk. Ja, ik ben een beetje gek van de kiosk, want ik vind het een ondeugelijk ding. Hij is te klein, hij is te groot. Waarom geef je hem dan afzetten dat is een kwijtmos? Dus ik vind het. Mijn gauw is een best neven dat lange stuk roos wat ze dan de roeivie voor op een met best neven kunnen zitten. Hou de eentje er nog op kunnen broeien. Ik wou deze nog even aandacht hier voor Phil en de dochter. Jammer hoor van niet wat er vertelt. Dat is wel jammer. Maar goed, het ja, maar dan gaat het DNA onderzoeken. Die hebben een laboratorium bezig. Ja. Dus dat is Guus Boornoebiesteed doet Münstergleen met zijn vrouw. En vragen leest natuurlijk, hè, want als je een dokter kunt soms ook natuurlijk eens van alles in een ganse doopzeel, dat wordt gelukt. En kies daar het leuke laboratorium, hè. Zitten vastgelovend in die DNA. Ook iets door. Ja. Buiten ons dat zie je. Dat is een enkel laboratorium. Alle formules erop. Delta P. Zo. Ik denk dat de oplossing 3 is. Ik weet het niet. Maar van wel allemaal een groep. Ik denk dat er geen groep is die Dexter de Kolderprijs heeft gewoon eens van. Dingen verslagen. Ja, gewoon hartstikke leuk goed gebeeld en gekke dingen doen op toch. En ze brengen de kiosk dus ook naar het klooster van de Gnetenberg, dat is hun bedoeling. Ja, dat en dan lopen de zusters, die lopen dan met, en het schijnt dat ze een liedje bezig hebben met nummer dat door een van de zusters geschreven is. Je zit op de watersleten, bovenop de windkraak. Boven de windkraak. Boven veel bonen eigenlijk. En ik zie ze hebben de oude pakken van de veel gekookt, zo te zien. Ja. Ja. Dan zijn ze het liedje van Fortuna aan het spelen. Dat is toch niet zo gepast vandaag, denk ik. Ja. Nou, die blamage van gisteren. Ja, jongen, iedereen wint van Ajax, alleen niet van ons. Die gewoon overlezen. Ik denk, als we die kans hebben gehad tegen Ajax, zou het gisteren geweest moeten zijn. Wat was al gebeurd. Ja. Maar hoop, de keerslup hier bij hun zit bij hun te wagen, hè. Ja. Die zijn ook nog met genoeg man, hè. Die zijn nog met genoeg man, ja. Nee, dan zullen er ook wel bij zijn die de lijf die de mensen hebben dat ze nu op te lopen en dan ze gaan smaken de keer. De kiosk terug. Hij komt terug, ja. Club vanuit de eindjes op de moeder gestoken. Tot de hoofd van Agnetenberg. Door de zuster ontzettend blij met de kiosk. Ik vind je van begrippen vrij weinig komen. Zou het er niet humor kwijt zijn? Nou, dat zal het niet. Nee, zeker niet.
Maurice Jessen even de was spreekstalmeester voor de club van. En dan weer assisteert op de baatcommentaar te geven. De Tom. Ja. En hetzelfde wat Maurice ook heeft. Maurice zet dat ook wel eens een paar keer commentaar voor je op te geven. Die zijn te lang, het zit al weg. Ja, Maurice nee. Hè. Nee, maar te lang Tom. meer in het wereldje zal ik zeggen. Om te kijken wat gebeurt. Dat is snel zo. Sharon Per, joh. 24 jaar gewacht op de nieuwe Zettische vlag op de Vaan. En volgens mij zijn ze er niet tevreden met. Nee, ja, nu zijn we oud en gries en wiet versleten. Van alle wachten staan van hoe onkruid te scheten. Die nieuwe Vaan vingen weer maar niks. En gelukkig kregen ook maar 24 luze gans voor niks. Het nu is prima. En ook laat maar gewoon, maar laat oud zitten en zijn tradities alsjeblieft blijven bestaan. Nou, er zijn meer dan 24 lui die Vaan gekregen hebben. Want op de jaarsreceptie van de gemeente kreeg iedere bezoeker een Vaan goed. En er waren er meer dan 200, denk ik toch. Hè. Ik heb zo gehad van, ja, Loester, jij met de 3 wapens van de 3 gemeentes die erin zitten. En lekker dan naar Iveur en dan krijg je waarschijnlijk dezelfde vlag. Ja. Ik vind je net getuige van creatief. Gingen ze de familie Vlodder. Dat is Kollenberg. Ze zijn uit een auto gestapt. Zussen Johnny en Ma Vlodder die zaten op een auto. Die gewoon nu als groep mee. Die zijn een auto voorlopig niet. Nee, dat zal ook wel niet meer zijn. Ja, misschien bij Knoebelen boven. Ja, zeker. Ja, ik hoop dat ze nog een gang krijgen, maar dan zullen ze nog even gebeuren. Maar hier voor de winnaar van Kenjerop. een Kenjeroptocht, de basisschool Talander, de Vrije Shore. Ja, die houden een prachtige groep. Die zijn vorige week met een man of 60, 70 metgetrokken. Vandaag zijn ze toch nog met 30 mannen. De ereprijs in de Kenjeroptocht. Nou, die hebben het Sint-Rosa Festival al vervreugd naar februari. En de vorige week houden ze de leeuw. Azel die ging al met en de reuzenraad houden ze nog gemaakt. Ja, en ik denk, en als ik zie die kostuums van hem, die leeuwencup, wat die mannen hebben, dit is prachtig. Ze had nooit een aangenomen. En dus is toch, die scholen zijn toch nog immer heel erg belangrijk in de Kenjeroptocht. En leuk dat ze in ieder geval de mogelijkheid die ze hebben, hè, want de winnaar van de erewimper, dat maakt met in de grote optocht. Dat ze nog meedoen. Vorige week dacht ik wel, het schip met meer man waren, maar dat is normaal. Want nee, toen zijn ze wel op vakantie. Ze zijn natuurlijk nu schoolvakantie, dan hebben ze er ook die met vakantie gewoon, moet ik zeggen. En dan kun je Gielke Gezen, ja, ook een echt klassiek zitter stadsfiguur al geworden. Ja, dat die dingen zijn aan, dat kende iedereen. Ja. Overal bij, soms zoveel te doen, maar ja, daar heb ze geen last van. Nee, dat wordt het geweer. Gielke is ook al 70 nu, dus laat hem maar geweren. Kies daar jongens wat die zwaar gewichten in de luchten en alles. Hè. Echt een nostalgische kermisbeelden zijn goed en dan al in februari. Ja. Met het reuzenraad, de popcorn. En Azel de leeuw. Ja. En dat is ook een wagen van het kerkspel. Ja, die hebben ze in die kerkspel gemaakt. En dat vind ik ook heel goed aansluiten. En we weten wat Jan Schagens maatje van horen. En ja, dat zijn die twee, dat zijn er gewoon wat de man die daar. En dat is gewoon geweldig wat die met z'n allen door doen. Het belangrijkste project wat van Zitter te hebben. Ja, en dit is Mats en Teun Braam zijn dat. Ja, ook van de Kenjeroptocht, hè? Ook van de Kenjeroptocht, ja. Ja. Lang is met hem metgegangen. En het gaat dan over de Efteling en die willen door een nieuw thema hebben. Dus zijn ze toe in de volgende stap in het themagebied en dat moet zitterd worden. Houd je altijd al in zijn attractie willen meedoen, dit is het moment. Want met vastelovend is iedereen een clown. Beeld ze die goed. Dan nog het luie erbij betrekken. Ja, een clownsnaas op. Joep. Oh ja, hartstikke mooi gemaakt. Ja, schitterend. Ja. In deze zon er in een oven zo gaat maken, hè? Nee, hè? Zo gooi je hartstikke leuk goed. Fanfare Concordia, hoe de enige hoezen. En de Fanfare Sint-Cecilio uit Göttekoven. Ja. Gewoon het er eerder al over. Ja, die muziekgezelschappen die moeten zich bijeenpakken. 1872. Enige hoezen. Kent zich dat voorstellen? Dat die toen al begonnen met een harmonie. Met een fanfare, sorry. Fanfare.
En het is knap dat ze nog te bier zijn. Vroeger waren het toch gewoon 2 hele grote harmonieën. Vooral Guttekoor een hele grote harmonie. Nu doen ze het samen, dat is prima. En dat is, ja. Gezamenlijk schutsen en lezen. Ook beide harmonieën. Ja, gewoon als je kinderen zijn, dan zitten ze ook nog met je. En vroeger was zelfs de Concordia de enige die hadden gewoon met de grote harmonie in de grote optocht en met de jeugd fanfare in de Kenyon optocht. Ik weet niet, ben vorige week ben ik bij de oude prinsen met geweest. Ik heb niet de ganse optocht gezien. Ik weet niet of dat nog zo is. Ze de melkbekker op de vuurteken. Ik heb nog maar een natie. Dat is wel klaar zijn. Voor met hebben eigenlijk gelas. Nee, dat ze daar mogen hebben stilgezet, dat hoop ik niet. Hobby, een grote harmonie. Even fijn voor de kamers, voor je leuk is wat nu moet kijken zitten. Ik hoop dat je genoten hebt van het prachtig stukje muziek van Concordia 1. Ja, want zoveel blooswerk hebben we maar in de optocht helaas. En ja, zo is voor bijeen gegaan. Er zijn er ook harmonieën die hem hebben metgetrokken, Buchten en Urmond. Die helemaal niet meer metgaan omdat ze in de Lune maar bijeen kregen. En dat is, ja, zeker voor de hele Limburgse cultuur is dat doodzooi. Ook wel mooi camerawerk met de mobiele camera gewoon om er tussenin te staan. En dan komen Helene en Joren, een koppeltje. Professor Geme en professor Lot. 25 jaar op zoek naar de chemie tussen Sittard en Geleen. Ja, Geme Lot verkennen het. Ja. Laat maar eens gaan. Hè, want we moeten toch chemie krijgen tussen Sittard en Geleen en Gemelo. Als we 25 jaar aan het proberen, dan geeft nog een generatie over jaar, denk ik. Ja, die kan ze niet zomaar samensmelten in een reageerbuisje. Nee, want richtige chemie kan ze niet afdwingen. Dus nee, vergeet het maar. Het is, voorlopig zal het nog even duren. En dus als het moet doen, wat het gezamenlijk belang is. Maar op dit moment is het nog een wie zijn buit zeker als Vlaanderen het kreeg, moet Wallonië ook het krijgen en andersom. Dus je zit er gelijk. Ja, zoveel een beetje weer. Raaf, Janno, Sam en Rob. Die trekken niet met en wat hebben ze? De verjongen bieden Moroten is geluk. De kenjerzetting is eindelijk terug. De kenjerzetting die is afgelopen gewoon zich geweest in Volt. En Volt is ook een mooie locatie om dingen te organiseren. Zeker wie in Kenjer zit. Klein. Het ZVK over de gaat. Ja. En zie je zijn, ja, jarenlang waren er geen zitting voor de boete. En nu eindelijk weer spaars binnen en niet alleen boete. Ze zijn dan ook richtig goed gelaten en kunnen weer springen, spelen en dansen op alle maten. Kijk soms wie leuk dat ze spelen zijn die man. Ja. De verjonging van de Marot is hier terug. Geluk, de kinderzitting is terug. En dit zijn de lui met plezier. Ja, die hebben een kleine openingswagen voor de grote wagen van hun. En die kleine wagen die is echt gebuurd geworden door de jeugd. Die zijn 12 tot 18 jaar en die hebben nou leren lassen, leren smeden en van alles. En die hebben de wagen gans zelf gedaan. En die grotere, die hebben de grote wagen gemaakt. En dat is eigenlijk... ook bij die Steven, bij de Rijksweg, die hebben ook zo wijsje de vuur en dat lot, maar door de jeugd maken. Dat is goed om die ook gewoon aan zijn wagen erbij te hebben. En want wie veel jongen waren, vroeger waren we met 10, 11 jaar zo voor de wagen van de buurt. Ja. Begin mochten we pappen, daarna gingen we plekken, daarna mochten we draad zetten. En als ze dan het meer koos, mochten ze ook van vormen, zou ik zeggen. Ja. Maar we moeten nu eenmaal veel lui aan de wagen zijn en niet lui met plezier. Geen groep die aan de buurt gerelateerd is, worden vriendenclub gekomen. Inmiddels zien waarde bewezen in de afgelopen jaren. Dex hele leuke dingen gehad. En ze boeren nu, de wagenboeren zweren met de jaren het ouder en griezer. En al jarenlang gebeurt met hetzelfde. Wie kregen de jeugd weer aan het boeren? En de lui met plezier die dacht, simpel, maak een lasapparaat, juist als school is een speelapparaat. En het kerken met aanhanger voorop is de schans door de jeugd zelf bedacht en geboet. Want de jeugd, alweer, heeft de toekomst. En dat beelden ze nu met het. Dus het is eigenlijk een lasapparaat, een speelapparaat. Dat kan ze met
Weet je wel, die bloks, bricks, weet ik wie dat maar heet, die spelletjes. De paddenstoel was ook vroeger in die gameboy-spelletjes zo. Van Super Mario. Ja. Ja. Dus een lasapparaat omgevoerd door de speler. Ja. Of maar zo. Hier hebben we nog maar heel aparte thema's. Die afvieken van de rest. Ik heb het er wel eens met hun over gehad. Dat, die kijken in ieder geval niet wie ze van de prijs moeten doen. Die kijken niet hoe ze punten verdienen. Meedoen is belangrijker. Ja, nee, maar goed, ik vind je door het algemeen. Want er zijn, ja, bij de wagens krijg iedereen van de prijs. Maar er zijn maar een paar prijzen die vallen. Ik vind je ook belangrijk. Eerst dat ze zelf de spas hebben. Door middel van het spel spelen moeten ze zelf ook een stuk spas hebben. Anders heeft het geen zin om een oploop mee te lopen. Dan hebben ze met een roze prestatie mee. Ja, ik heb een klein groepje, drie dames zien dat. Ik heb ze zo straks nog gezien in de Bergstraat. Waar ze bezig om van alles en nog het erop te plekken en te verseieren. En ze maken zich niet dik met de vastelovend. Nou jaren kallen zijn ze dan eindelijk erbij. En ze zeggen, verweren niet in is verwegen niet, versporten niet of leeft niet. Hebben we geen snelle oplossing voor. En de prik van een dokter. En dan hoop op vastelovend om hem goed door te komen met een Polonaise of weet ik het. Ze hebben dus bijwerkingen zijn, geen nonnenvoeten, vuil douche, doorlopend selfies en maken en geen schaamte. Voor en daarna. Maar ze zijn houdbaar pis aan Ashley zich. De drie dames die zich niet dik maken. Ja, dan hebben we Louis Delnoy. Nee, ja. En Michel. Ja, ze Michel, ja. Ze. En dat zijn de eerste bootvluchtelingen op de Keutelberg. Die zijn gesignaleerd. En ze hebben dus de Vlarense patchen. Dan weet ze waar ze vandaan komen. Ja, want de Keutelberg, daar ligt bij zijn taartje zitten. Dat ligt daar open. Dus nu durven de eerste Vlarense eindelijk de oversteek te maken over het water. Dan zit het. In Burgers is het Deksman. Ik verbaas wie Deksbol die zo zijn 30 euro van die jongens nog iets zit dat ooit waggelen. En zo heb je nog niks te doen. Ja, en die hebben de vorige week ook in de Kenjeroptocht metgetrokken, de dansschool, de Dance Studio On Fire. En ze zijn te heet voor Prinsrijk. On Fire blust de fik. Die amuseren zich met dansen. Heel enthousiast. Ze waren op vrijdagavond leuk aan het vertellen wie ze hoe komen vertellen wat ze gingen doen, beelden. Heel enthousiast, ja. En kijk maar, doen het ook heel enthousiast. Ja, we zien op de achtergrond nog helemaal de wagen staan van de Kolleberg. Steek je de dijken voor. Alles om Daar staat we absoluut overgegeven werden en dan maak ik het. Hoop ik dat het weer deed. Maar ja, het is doodzoen. Ik ken ze allemaal dingen over zeggen, maar het is hartstikke doodzoen. Daar hebben ze dan de wijken aan gewerkt. Hè. Ja, mooi. Mooi. En dat deed pijn. En dat is ja goed. Overmacht. Ja, goed, dat is het voor de opdrachtcomité, maar laat ik het zo zeggen. Het is voor de buurt en voor degene is het hartstikke chic. Ik heb ooit een keer tegen de Kamstraat, die hadden een bus en dat ging net maar omhoog. En dan reed ik over kabelen en dergelijke te doen, dat gaat niet, dat kreeg problemen. Heb ik verboden om mee te gaan. Ja, dat zijn pijnlijke beslissingen, man. Vernemen is leuk, vernemen is goed, maar ja, op dat moment moest je inkijken naar veiligheid. Dance Studio On Fire. Ja, als ze dat toch de ganse optocht moeten doen, het zijn toch een paar kilometer. Ik moet zeggen, joh, dat is... We zijn nog jong. Ik moet zeggen, die kennen dat nog hebben van ons. Zo niet meer opstaan voor Rijsselen gewoon, zeg. Misschien met de komboordrapen. Ik denk de deze straat holden ze nog. Oh, joh, als ze bij de dijken begint. Serieus, hè? Ja, maar als ze het leuk vinden, dan is dat toch weer... Prima toch? Ja. Brandweer pakken aan, de brandweerhelmen erbij. On fire blust de fik. In de maat, ja. Maar ik heb hem net gezien. Dan kunt Mark Rombach, ja. Oet, Tilburg. Ik ben benieuwd wat er rijdt. Ja, is maar een speciale vriend geweest. Dat gaat al, ja, god weet wie lang oog met. Deze een zit er door. Maar hij wil Groenland. En ja, we kennen natuurlijk Trump. Dat heeft er ook jaren geleden gedaan. Maar nu komt er gewoon als boer uit Brabant. En hij wilde alleen Groenland.
Zodat het gras groeit en groen wij wilt er hebben. Het is voor hem een heel rustig thema, want hij is al kopzorg bezorgd met die thema's. Hij wil groen. Midden een Brabantse boerenkiel aan. Ja, dat was Mark Ombach. Hij is nu inmiddels ook al later de pensioengerechtigde leeftijd bereikt is dit afgelopen jaar 67 geworden. Maar hij bleef komen. Ja, prima. Ieder jaar opnieuw terug naar Zittert voor de optocht met te trekken. En nu kunnen we een Zitterse noodpakket. De deel noemen het kleurrijk. Ja, klinkt goed. Onder de nieuwe Zitterse vlag. Ook allemaal jeugd, hè, jongens. Dat is goed. Ja, de wereld steeds in brand, ook in het Zitterse land. Ja, ze moeten voor een noodpakket zorgen, ja. Voor spas en voor plezier. Ik zin het goed. Het noodpakket. Nou, ik zin het pakket. Ze niet, maar wat ze uitbeelden precies met het noodpakket. Nou, en dan kregen we de familie bijeen geraapt. Grote groepen. Ze zijn ook zeldzaam in die grote optocht, grote groepen, meer dan 20 mannen. En dit is nog een grote groep. Ja, daar zitten het bekende van dichterbij. Ja. Maar de Zitterse tradities die zouden door Gelijn gekloot werden. Gelijn het nu ook een nunke. En ze hebben zelfs ook een kinderoptocht op de zaterdag. Ja, ze zijn de kinderoptocht hebben ze net, Joost hebben ze aan mijn werk voor de veugelblaad. Nee, dat verboden is, maar... Nee. Appelsienen smieten ze, misschien hebben ze een nonnenvorterij, misschien gaan ze nog een masker begraven, we weten niet. Maar hier die familie bijeen geraapt, die gaat de tradities van Zitter proberen te beschermen. Hè. Ja, er zijn een hoop security erbij lopen. En dat geeft het niet net, gaat eens naam te lezen wat op die kerk staat. Ja, de Zitterse muziek moet natuurlijk ook bewaard blijven. Wie zijn voor het... nog dit, als je begraven maken ze op, ja. Ja, dat hebben we straks weer zeker met de ander. Maar... laat ik het zo zeggen, ik ben ook geen voorstander van het masker begraven, maar dat hij dan... Ja goed, dat wordt vroeger dan op de Kolleberg bij de Rozenkapel. Ja, dat heel lang is natuurlijk Rammoedse verband gerukt. En dat is natuurlijk slecht voor de natuur en de vleermuizen en weet ik wat allemaal. Ja, maar vroeger liepen ze dan met allemaal die brandende fakkels erboven. Toen hadden we nog één cachet, het heeft nu absoluut geen enkel cachet meer. Maar we hebben nu Trui en Berb ook weer een kuppeltje. En die zijn al binnen 25 jaar met een en op het trekken en ze krijgen het op de heupen. Want iedere weg, daar liggen op en heel veel sombrair of een varkensruk. Kent zich weer naar omdraaien, kent zich weer terug. Het is een tour om ergens te geraken. En als ze niet doet, kijkt, wordt ze ook nog gesnapt door een van die fatbike-snaken. Ze krijgen op de heupen en kennen met die teun huis bij de cirk. Ja. En ze gaan de gemeente werken, helpen, omdat ze dat geld zal werken. Ze willen op een fatsoenlijke manier door de optocht trekken. En dit zijn de Zitterse majorettes, ja. En die zijn vorig jaar ook metgetrokken. Dus zo vorig jaar voor de laatste keer meetrekken. Maar... is gewoon bevallen? Nou nee, Rachel zou vorig jaar meetrekken. Maar die waren toen zwanger. En die had toen eigenlijk, het was van alles is toen misgegaan. Die had toen een paar maanden in het ziekenhuis gelegen. Maar daarvoor hebben ze vandaag, sinds ze met Rachel weer een keer opnieuw in de optocht. Dus Rachel loopt ook ergens bij je. En om dat toch nog eens een keer mee te maken. Maar dit zal de laatste keer zijn dat de Zitterse majorettes meetrekken. Ja, vroeger al van deze manier. En de Sanderboot, die hadden allemaal majorettes bezig. Dat is geen meer. Hè. Nee. En dan lang niet meer. Het is knap dat deze dames dat nog doen. Maar, en ze lopen toevallig ook nog voor de Sint-Jan van Leeuwen ook. Hè. Die komen daarna met die van de Drokzetter, met Sint Cecilia. Maar goed, Rachel, daar hebben ze het met mogen maken nu. Hè. Nou, alle complicaties. Ook die zijn nu nog een optocht, gewoon toch. Mooi pakken. Ja. Gewoon kleurrijk. Volgt een Herens. 1966 was ze overleden. Schreef door Teun Hermans. Hebben die nu als 2 jaar maar één pak aan? Ja. Mooi. En ze staan nog op één bocht. Hè? Hebben zich de meute gedaan. Nou, ik vond je net ook wat het hebben, zal ik zeggen dat ze bij de Vaandels nog bezig houden bij Goethe komen en bij ene koe. En gewoon mooi. Maar dit is natuurlijk ook waar, hebben ze zich toch weer de meute ervoor gedaan. En dat is gewoon een groot ding, hè. Ja. Het is een groot ding. Ja, Sint-Jan heeft ook andere jaren met Sandermoed metgetrokken. Ja. En die vorige week hebben die ook samengelopen, Sint-Jan en Sint Cecilia. Nu spelen ze ook. Ja, het zijn toch van Teun. Ik weet nog niet tegen de wagen bevlodderd had, heb ik vaak gekeken. Ik weet dat ik bij de dijken naar binnen.
niks aan om weer te trekken. Geen, je ziet dat mijn bek hoog stil gezet. En dat is zo slim. Ik weet het niet, ik kan het zien. Maak een aanname. Gewoon toch gedoe. Gewoon weer. Ja, dat is goed. Ik moest realiseren voor even dat we hebben twee schitterende nummers gehoord. Dat weten van Toon Hamond. Het zijn nummers die 60 jaar oud en nog razend populair. Iedereen kent ze nog. Ja. De bus die veerde alleen met regen weer. Ja. En dat kan het niet van hier. Ik nog net eigenlijk zo. Nee, dat liep me ook vervelend voor die muzikanten. Het zijn toch zware apparaten, wat ze eigenlijk met Ja, nu zal er wel redelijk metvallen. Het is niet zo dat ze dan niet... het is... het blijft voor mij dat ze erop hier moest gaan blazen. En ja, dan moest natuurlijk de concentratie hebben dat ze in de moord blijft lopen. Gewoon als ze aan de zijkant een lamschiks de geest op letten, wil dat ook wel... vallen er ook wel eens gaat uit de toon, maar dat moet kennen. Ja, ze zijn weer erbij. Ja, de narren van Euverhoven, die boeren sinds nog niet al te lange tijd ook wagens in de optocht gehad. Oh, dat is toch al heel lang. Ja, heel lang. Maar die hebben bij het certificaat zitten vastelavondsconcours hebben ze ook meegedaan met een eigen nummer bij de covers over de bijen. En dat hebben ze, dus de muziek hebben ze nu vandaag ook in de optocht erbij. En ze hebben een prachtige mooie wagen gemaakt. Want verklede bijen zijn die narren in een grote zwerm Euverhoven uitgevlogen en trekken zingend voorbij. Die scheel-zwarte beestjes veulen als familie en zullen ook met de vastelavond verblijven. Ja. De darren zijn verkleed wie een strooiend vleeg of een pijlsmot en zelfs een papegaaitje met een steekvoet. Vastelavond is jouw woning, misschien met een beetje schoen. En op de wagen dat dadelijk komt, daar zijn we ook Winnie de Pooh, dat was ook immer gek. Op honing, de heeft ze in de kop volgens mij in een honingpot gestopt. En kijk eens met wie lui dat ze hier met zijn jong en oud druk met. En ja, morgen zullen die ook wel zo met de groep een euro trekken. Uiteraard, dat is zo weer. Ook de moeite waard om dan eens even een keer te gaan kijken. Zeker. Ook voor die verenigingen die dat toch heel veel moeite doen om het ogen overal in stand te houden. En dat kunnen we nog helemaal prima doen. Maar mooi uitgebeeld ook op de wagen. De imker, daar staat hier met zijn piep om de bier weg te jagen door de rook dan. Nu is al door de prins gestaan. Ja, maar je steekt Prins Daan de eerste natuurlijk, of met zijn jeugdprinses. Jeugdprins Lucas is dat dan. Ja. En de man op de wagen. Mooi wagen. En achter op de wagen is dan de Winnie de Pooh, moet dat zijn. En dan komen er nog de 3 van Kremers. Oh, de vrouw. Ja, met de oudjes is het gedaan. Naar al die festivals, kennen weer. Nee, maar gewoon. Gingen toch vroeger, gingen die apart. Ja. Ik weet niet meer dan Lou van de Kremer. Lee en Lou. Lee is van de Nieuwstad en Lou, daar woont nog helemaal een euro volgens mij. Ik weet niet, we zijn als 3 bezig. Ja, ze hebben geen centen meer. Alles is veel te duur. Maar er zijn ook geen zalen meer hoe ze her kunnen hergaan. Er is geen oud wieverbal meer, geen oud mensjesbal. Hoe men oud en jong samen vastelavond kunt vieren. Ja, dat is ook het probleem. Feesten zijn ook allemaal weg op hier. Ja, maar dat is goed. Ik weet wie veel, een jaar of wie veel begon je te gaan, zal ik zeggen, tussen de 15 en de 20. Toen komen we de putshot en toen waren 14 cafés. 14? Ja, er zijn er is één echt café nog van over. En de rest zijn er nog een deel restaurants en de rest is er niks meer. Ik weet, een 50 jaar terug, wie ik voor het Rebus ging, kreeg rijles van Ben Shopping. En toen koos ze ook de putshop met een auto brengen over de Meert. En als we dan niet gewoon dan, ja, de werk dus 40 uur per week. En soorten zat ze dan rijles. Toen waren al getrouwd. Dan voerde ik met de wagen, dan de Meert over, Osmostraat Meert. Zo de putshop op en dan zag de maar zaterdag morgens 11 uur. Zei er, hier op de putshop moesten voorzichtig zijn. Zei er, je weet nooit hoe het café kind komt. Ja, dat is ook zo. Maar daar logen er genoeg, ja. Allerhande cafés ook. Hè. Ja. Maar we zijn hier de vaste lavensvrienden en die hebben een jubileum.
Die bestaan dit jaar 3 keer 11 jaar, 33 jaar. En ze hebben ook het nummer 33 gekregen van het optochtcomité. En ze willen gewoon de lui bedanken, langs de kant, het publiek willen ze bedanken. Want zonder publiek zou er geen optocht zijn. En ze gaan ze bedanken met een fijnke. Ze kunnen natuurlijk niet iedereen voorzien van een fijnke. Maar het publiek mag een poging wagen om zo'n fijnke te verdienen met een menselijke geluksmachine. Ze hebben een wagen, dus die mogen ze aan gaan draaien. Ja, zouden ze 3 op een rij hebben, dan hebben ze een fijnke verdiend. Dat hoeft niet. Fijnke. Er zit weer een spel met publiek in. Groep van Jan Schaakis. Ja. Jan is ook ridder, in orde van de papegaai geworden. Deed geweldig veel werk. Zit niet alleen in de grote kaart trekken van het kerkersproject. Het scholierenproject. Het scholierenproject heeft eraan gekoppeld, een jaar later. Dus wat dat heet, met de motor die shopte met langs de scholen te gaan. Nee, dan waren het voor ons voor te komen. Daar staat Jan met de microfoon. Dat is Jan de beste met zijn microfoon. Maar het is gewoon een hartstikke schone groep. De feestkledij, ja, voor het jubileum. Ja. Veel meuten en ook naar het publiek toe. En dat mag ook wel eens gezegd worden. En als er geen publiek staat, is dat ook maar een eentonige grootse bedoeling. Nee, want het was in de evaluatie heel diks in der tijd, zal ik maar zeggen, dat ze in de Kampstraat op trok zo 3 maanden toen ze moeten we nog trekken. Ja, en dit is Joe Lammers. Ja, dat beeld doet knuffels en poppen. Ja. Ik houd van knuffels, maar ook van poppen. Nou ja. Alhoewel weet ze het niet meer of ze bij een verjaardag van een collega enzovoort een vrouw mocht knuffelen, zonder dat ze was aangeklaagd voor grensoverschrijdend gedrag. En hij geeft dit aan alle dames die mogen hem geven. Mogen hem knuffelen, moeten ze zelf weten. Maar hij had nog een tweede beurtje erbij. Dus hij hult van knuffels, maar ook van... Ja, dan weet ik niet wat er achter op dat kleine beurtje is. Dat zullen we dadelijk wel zien. Ja, de cameraman gaat het in beeld pakken. Ik houd van knuffels, maar ook van poppen. Ja, daar heeft er ook het Barbie-poppen over. Is het grensoverschrijdend, Piet? Minder nog. Nee, dat dubbelzinnigheid mag wel. Jo, Lemmers. Dus gaat op het kort erop, laat het meer plaats. Nee, hij is maar alleen. Een groep in de schravelen met plezier geven. We hebben een stikstofprobleem. Ja, nee, maar die hebben ook steken. Die hebben er een naaimachine op, want ze vragen de lui om hen te helpen met de pakjes te naaien met een naaimachine. Want ja, stik en stof, steken op de stof. In Den Haag zijn ze de draad kwijt, maar geen weet hoe moet het her. Daarom trekken ze vandaag er zitten en met hulp om de lui het stof te laten steken. Stikstof, steef. Dus in het naaimachine werd er goed gebeeld. Dan gaan ze. Schravelen met plezier. En ze zijn al geneid. En achter komen Filijn en Marie Zee. Oh, we zijn nog helemaal het stikstofprobleem. Nee, misschien. Ja, leuk gemaakt. Ja, nee, absoluut. Buiten gedaan, van papier-maché gemaakt, hartstikke chic. Ja, en dit zijn gewoon maar twee vrouwen die alleen maar kijken. Het is een outletservice, maar wat doen ze? Ja, de outlet, die zijn bij QuickFit geweest natuurlijk en dan hebben ze dat als outlet. Ja, ik wou dan denken, wie gaan ze dat uitbeelden? Laten ze hun jood of ze gaan, nee, nu zie je niet wat ze willen. En dan gewoon gaat uitlaten van een auto op een ding. Ja. Kan ze de beers uithangen, maar ja, dat kan ze ook. Outlet-service. Ja. Leuk. Leuke woordspeling. Over een andere wagen van de buurt Engelenkamp kregen. Ja, want de vijver in het park was dus 100 jaar geleden gemaakt. En sinds 25 jaar is het park, neven het Vondelpark in Amsterdam, een van de 2 Rijksmonumenten. Het zwembad was lang een onderdeel van het park. Ja. En ze hebben ook het zwembadjaar en het toneelstuk door het Laagland. Afgelopen jaar, ja. Ik ben er erbij geweest, was hartstikke mooi.
Over herinneringen komen er terug, Peter. Misschien heb je zoiets zwembad. Ja, heb ze ook mee. Ja, dat hebben we veel nog metgemaakt. Zeker met te maken. Zeker. Maar voor ze in de stad gaat maken, lekker als ja, hoe dat de boer ik. Nou goed. Ja. Zijn ze nu zelfs van twijfelen of dat ook nog toe moet. Maar het was gelukt dat verkiezingen waren, hebben ze nog een jaar opengehouden. Dus ik ben benieuwd wat dat jaar gebeurt. De uitlaatservice gaat langzaam door. Ja. Ja, en dit is dus de wagen van de buurt Engelenkamp en omgeving. Weet ze nog wie het vroeger waren in het park? Ja, in het zwembad. Zo van de ziekenhuis, ze zijn in een paar dingen. We zijn dadelijk aan de ziekenhuis, ze hebben het zwembad nog gebouwd. Ja. En ze hebben volgens mij nog de 4 veringen. Of de watermeulen werd ook goed gebeeld. Achterop. Ja, dus even het zwembad. Ze weet nog steeds eigenlijk. Ja, dit is gegeven. Ja, dit is nog eens een verhalenviever geweest. Dat is van alles ook geweest. Ja, en de Wallersnee, het heeft lang gelegen. En een jaar of 20 geleden hebben ze dat toegegooid. Dan hebben ze in de gevel laten staan. Ja, dan was het alleen nog met de Koningsdag. Dat was Parkfeest. feest gevierd werd. Ja. We hebben de zwembanjo en een vis. Ja, een grote groep. Ja, ja. Ze kennen niet zwemmen, ja. De roeiviever werd nog goed gebeurd en er waren vorige ook de boten. Beurtjes, de roeibeurtjes, ja. Dorpelweg. Die laten zien wat de Dorpelweg allemaal laten doen. Het zijn de Dorpelweg zelf. Ja. Ja, die komen straks een keer weer zien goed gebeeld. Ja, maar goed, dat zullen we wel zien. Ja. Die zijn niet uit het Marottenbriek weg te denken met wat als ze doen. Heb je het kornbroodjes rapen, lopen ze. Als de processie is, dan staan ze ook de Kolleberg water uit te delen. In augustus als het erg warm is. En ze keren de weg. Nou, ze doen eigenlijk van alles. Ze zorgen bij de ophoeks van de prins in ook toch, om de nonnen voor te verzorgen en broodjes te maken. Ja. Zorgen voor van alles. Dat doen de Dorpelweg. En die besteden ook al sinds oud. Ja, jaren 60. Dus dat is een redelijk oude... Nou, dat zijn helemaal dezelfde dames uiteraard. Nee. Maar, als vereniging is dat een redelijk oude vereniging. Bekend om de scholken die ze normaal dragen. Normaal zijn die in het blauw met de best en beurs. Ik zie ze met de kinderen op te openen. Ze willen ze maar openen. Dat is ook prima. Geef nu gaat het belangrijk gaat de collecte voor de optocht. Nu mag je voor niks kijken naar de optocht. Maar we vragen toch gedaan, want ja, we hebben ze starten, we hebben ze over de kusten gehad. Geen natuurlijk met gigantische kusten gepaard, zo'n optocht. En nu kunnen we kijken en dan op ze toch dat ze links en rechts gaat opholzen. Dus dat is heel belangrijk. En sinds we dat doen, zit Guus op de boek en probeert het geldje naar binnen te rollen. Een QR-code hebben ze ook nu. Oh, dan zijn we moesten met de 10 met. Zelfs de man er al vorige week een QR-code hebben ze bot dat ook. Ja, de man heeft vorige week gecollecteerd voor de ziegonderwijs. Ja. Ja, en dit is natuurlijk voor de optocht, want die moet ook gerenoveerd. Dit is eigenlijk voor de kusten van de optocht, laat ik het zo zeggen. Nee, want zo'n hal die verret energie en dat moet ook gedaan worden. Ja, dat is ook een oude beestje. Die is over 2 jaar is die 40 jaar oud, dus dat is inderdaad ook niet niks. Gewoon een blooms voor doen. Ja, we zijn nu een kleine groep, man of 7, 8 denk ik. En dat is de CV, de carnavalsvereniging Verdoen het Gerder. Ja, dat weet ik ook. Dat is ook dat is een vriendengroep, die zijn allemaal, die hebben 15 jaar geleden in de leger. En het Ger, die zullen we misschien ook nog wel krijgen. Nee, die komen nog nog, maar die zijn Rijksweg Oost, noemen ze zich eigenlijk. Ze hebben zich 15 jaar geleden op de middelbare school getroffen. Maar die zijn allemaal uitgevlogen, maar die komen met de vaste avond, komen die weer terug. Prima. En ze zeggen,
het opknappen van ons eigen gemeente nu zit er helaas niet in. Dus verlaten ze met pien in het hart schoon zitten met 1200 ambtenaren om te verhoezen naar Geleen. 1200 ambtenaren, joh. Dus die gaan met de verhoespullen onder de arm waggelend naar de wereldstad. Nou ja, koffiepauze is ja. Zeg eens, nee, in één keer, hoe is het leuk? Toen komt de wagen van de Kolleberg. Nee, club om. Ja, dat is de wagen van Flodder. Ja. En dat heet het weer. Nou, dan heeft er een hoop in te halen. Want En dan kennen ze misschien voor even die zeggen dat. dat kind Richard niet gehoord dat ze even die groep terug laten komen. Dat die groep er dadelijk weer voor gaat lopen. Ze even één regel erbij hebben. Nou. Wat een geluk, Flodder is weer terug, ja. Ja, inderdaad, ja. En wij geweest ook in de hoop toch. Nou, ik hoop vandaag dat er nu niet meer stil valt. Ja, prima dat er met trekken. We zijn hem een duur net, maar dan ook nee. Ja, dan gaan we toch naar die verroersdozen kijken van die ambtenaren. Die zijn er 1200 ambtenaren, kan ik me niet voorstellen. Nee, ik ga niet trainen. Maar ze hebben wel een werkend koffiezetapparaat volgens mij. En dat is wat belangrijk bij die ambtenaren. Ik zie dat ze in het gemeentehuis Geleen dat ze daar vangrail hebben geplaatst. Dat de ambtenaren die gaat eerder weg gewoon niet opbotsen tegen de ambtenaren die gaat later komen. Ja, maar het bleek nu dat dezelfde Dat waren dezelfde, die had ik ja. ook begrepen. Joh. Dus dat is nog wel nodig geweest. Dus ja. Veel doen het Gerder, een vriendengroep. Ja, en dat is toch eigenlijk steeds meer. Vroeger waren het buurten. Ja. En nu is het toch eigenlijk lui wat zich al van jongs af aan kennen en die dan toch zo gaat willen doen. Hè? Ik vind het wel mooi. Nou, maar dat is zo'n chic dat ze met is. Dat bent zo gewoon en die hebben ook een leuke dag met. Die beginnen smuis en alle vreugde. Schminken en spaggen en eten en dan. Dat is de brandweer van zitten. Ja. De club Immernaat, de eerste zit is je vaste lof is moerschildering. Ja, en Zittert zijn natuurlijk prachtige moerschilderingen te zien op een aantal plaatsen. Ja. En je kunt iedereen. Het is dus een wagen, zal ik maar zeggen, in de categorie kleiner dan 8 meter is. Kleine wegjes. En dat is prima. En vroeger waren er eeuwenlange discussies over. Van bepaalde groepen wie Immernaat en bijvoorbeeld de Bovan die maar wegjes bezighouden. En die pakten nummer de hoogprijzen door dat wegjes. Zij je de andere deel niet meer staan. Ja, de jury zegt het niet zo waar. En uiteindelijk hebben ze denk ik een heel verstandig besluit genomen om die kleine wagens in te vullen. Maar ik denk dat ze nu aan de lui gaan vragen van wat wilt geer op de moer geschilderd. Misschien in een zefkemonster, daar staat ook op die de stevig kleed. Ja, met die stevig. Maar er zijn nog zat dingen. Misschien dat voor Gielken eens een keer op een moerschildering Ja. zit. Of Als je durft, misschien dicht of weet ik. Als je goed heel die moer niet. Nee, oké. Geet die moer niet houden. Club Immernaat, ja. Ook een zeer actieve groep in het CTC. Maar de zuster wagen die ervoor is, dat is ook niet zo'n aangekleed eigenlijk. Er zitten een paar slingers op. Die hebben ze waarschijnlijk is dat ergens of dan hebben ze gehuurd of dan hebben ze staan met de brandweer en dan moet morgen in een zetbaar zijn. Als ze door met ze hebben geen zaadkleden, dan moeten ze op gelasje. Dan wordt het lastiger denk ik. Dus die begrepen dan nog even houden, prima. Maar dit punt is toch prachtig dat de brandweer zo gaat verder en Ja, zo nee, gaat maar spitskrit. Ja, ik vind het knap. Ik vind het ook geen. Ze hebben nog het graffiti. Zoals eigenlijk nog 1 of 2 van die kleine helkens moeten hebben. Dat is het kerkersproject en deze kleine wagens. Want ik ben ervan overtuigd dat nu die willen beginnen en een wagen van minder dan 8 meter groot kunnen maken. Dan het meteen zeggen dat ze die dadelijk moest gemeten met die jongens die 12 meter en groter gaan boeren. Hè. Ja, en de plage in de hal. Ja, de plaatje in de hal is er gewoon niet. Zo simpel is het. Want er werden nu al 2 plaatjes in beslag genomen door het kerkersproject. Maar ja, dat is teruggerold voor de kinderopvang samen met die scholen. Zo simpel zo is het. 42 alweer. Houd je op. De club van Vrunch leed nergens op. Ze komen uit het Hoogveld. En die zingen het hoog. Het Rood-geel-groen. Maar die hebben een vlaggenmast hebben ze gemaakt. En ja, wie hoog moet die vaan eigenlijk hangen? Hoog, het rood-geel-groen. Maar wie hoog beelden ze uit? Want het leedje dat besteedt al 100 jaar. Precies, hoog, het rood-geel, ja. Het is van het Verker jubileum in 1926. De jubelmars. Ja. Maar wie hoog moet die vlag dan komen te hangen? Ze laten het publiek ook bepalen wie hoog dat er... En hangen van niet hoofdstaak, de rest vind je allemaal prima. Kijk, daar gaat er. Ja. En ze hebben toch een...
En dat is bij het kerkersproject. In de optochal hebben ze dat ook aan die kinderen. Al die scholen wat dan komen, er waren 24 schoolklassen ingekomen. Die hebben een beetje een carnavalsles gehad. Die hebben een rondleiding in de optochal gekregen. Ja. En die mochten dan ook het fijnke van hun school omhoog trekken. En dat kerken is ook te veel gewerkt in het kerk. In de kinderoptocht metgetrokken. Dat is een goede zaak. Dat is gewoon... kregen deze een les in school en dan komen ze op de gal en dan kregen ze rondleiding. Dan zijn ze die wagens. Ik heb ze ook pas in de laatste 3 weken door, maar anders is het alweer niet te zien. Hè? Want kleuren die al zitten, zeggen veel nummer. Ja, ik ben er wie geweest in op de gal in Sint-Rieksweg Noord. Dus een wagen met een hele grote papegaai voorop. Dat is misschien wel 2 meter hoog. Maar die houden een filmpje dat papegaai door de optochal vloog. Ja, niet maar gewoon even kijken over die stad. Liet ze dan die kinderen zien. AI. De eerste wat die zag. Ja. Ze zijn hem opgeruimd. Want vind je het zo? Dan zei Ja. Maar het viel me ook op. Heel veel kinderen doen ook geen vaste land vieren, maar als ze met de kinderen op de trekken, hebben ze toch het gevoel van, hé, dat is het, die krijgen een medaille. Maar hoeveel kinderen nog maar platkallen? Nog niet eens de helft van die Nee, daar hebben we me net zo verbaasd. En dat bleek dus inderdaad wel zo te zijn dat zelfs de kinderdagverblijven de officiële voertaal Nederlands is. Ik zal de naam noemen bij een oud prins toe. Nou, die zitten allebei zeer fanatiek vastelavondvierders. Die kijken kalde oorlog. Ze hebben we best een noemen doen. Ja, dat kunnen de show zijn. De Philharmonie. oud prins. Ja, Oh, okay. Ja, Maurice Kamsluppie voorop, dat is ook sinds een jaar, maar eerst Katschmarot geweest. we hebben straks nog een nummer over hebben gezien van Maurice Kams. Ja. Ja, dus dit is hem dus. Dit gedaan was. De drumband hebben nu Pax Kiss, hè, die gele en die blauwe, die waren net bij ook de Kiss die op de wagen zo te de club ervan. Hè. Maar met hoeveel zin die wel niet? Ik denk, ja, die laten die gedeelte de jeugd gaan, maar die ook met Ja, de drumband loopt voorop. die dit kunnen spelen. Dus dat zal wel kort aan tussen de 80 en de 100 zitten. Dus dat zeggen we grote harmonieën. En de maakt bliezen dat ze nog dergelijke grote harmonieën hebben. Want het is niet voor niks dat de man er vorige week heeft opgehaald voor het muziekonderwijs zitten. Ja. Dat was lustig wat ze spelen. En dan wordt het vastelavond en zo, hij is 80 jaar oud. Dus dat is een ganse nou. Maar ook nog geweldig populair. Ik heb hem gisteren nog op het kanon gehoord. Ja, en die hebben niet erop staan, hè? Heb ik eens gekeken. Oh ja, wat dat is. Zo, ik heb een hele later nog gekregen. Oh, is er nog een laat? Ja. Oh. Dit is de groep, hou vol, maar toch gans gek. In Zittert is één groot gaat. Zelfs Valentijn kunnen we een dag te laat. Dus die kijken, ja, één groot gaat. Laag zeggen voor bij ons, zal ik maar zeggen. Maar gaat er geen in dit geval natuurlijk prima. Gisteren was Valentijnsdag natuurlijk. En ja, die zeggen natuurlijk door de allemaal die oponthoud in Zittert alle straten afgesloten. Ze geven het zelfs overal. Nu er overal wordt gewerkt en alles open liggen Zittert, veel ze van één omleiding in de anger. Bezuurd door de borden de weg niet meer. Ook Valentijn heeft er last van en kind zien de leefde pas op de dag bij de lui toesbrengen. Helaas 1 dag te laat. Want vandaag is het de 15e. Ja, 15e. Valentijn is maar op 14 februari. Ja. Dat is ook zo'n feestdag. Dat is over komen wij uit. Net wie Halloween. Uit de dingen van Amerika. Er wordt alles gepakt. Allerlei die nu dingen met Black Friday voorop. Maar dit is dus natuurlijk een groep die vredig waren, die nog niet bij de presentatie stingen ze nog niet op de lijst, want Ja, dat 44 waren en een reservenummer. Ik heb god weet wie laat vrijdagavond nog een app gehad van het optochtcomité. Er veel 13 weg en 45 waren nu erbij. De carnavalsvereniging Hoofdvolle. Daar lagen in de straat, gewoon ze van die heksen zo'n bier, ja.
Zo'n ken je op toch de vorige week heel veel over dat opgebroken. Ja, dat is zitten. natuurlijk. Maar dat is, ja, het duurt nogal lang, hè. Als een thema is verzinnen en als ik zit erin, dan zeg ik maar tot 2027. Maar ja, nogmaals, het slijt nergens op, het zal me bijna afgesloten. Dat is mijn mening. Toen lost het er niet meer op. Dan concentreert zich alleen de files. Als je 's morgens, zal ik maar zeggen, door het park naar de Rijksweg moet varen, dan steeds ze ongeveer aan de zonnewijzers is je stil. Gingen we schon die Valentijnsbroodjes zo zien, hè? Met die hartjes op een mutsje. Nee, dat is aangewerkt. Ja. Absoluut, mooi. Heel mooi. Delen hartjes, hoe het kind staat. Ja, dan hebben ze hun best gedaan. Ja. Maar toch op het allerlaatste moment zijn die pas in. Ik weet niet of de eerste gaat verkeerd gegaan. Dat is wel het ouders gewoon. Want dit is niet het gaat wat ze vrijdagavond verzorgen. Nee. Dit is voor de anderen gewerkt. Ik denk dat ze die naar voren hebben gehaald. Ik weet het niet, kinderen nee. En dan komt Mia. Mia Collenboom. Mia heeft een overlevingspakket, ja. Dit moet ze horen. Dit is gewoon een spel met het publiek. Dit is wat we zo strak hebben van nu, die in de vingerspits hebben. Hier is er één van. Ja, Mia heeft tussen de idee op. Mia redelde de 100ste keer met. Volgens mij, ja, het zal niet zo dik zijn, maar dikker of 40 zeer zeker. Zeker. Maar er is een hoop te doen geweest in die verzorgingshuizen en de bejaardenhuizen. Want dan mochten ze geen appelmoes meer eten, want er zat te veel suiker in. En die andere bejaardenhuizen waar ze geen advocaatje meer mochten, want dat was alcohol. En dat was slecht voor die oude leukes. En dat beeld Mia nu uit in deze optocht. En volgens mij maar even, wie zal ik het zeggen? Wij verzinnen zo gaat. Ja, wie komen ze erop? Maar dat is het overlevingspakket voor iemand op leeftijd. Ja, Mia, het is prachtig. Vroeger met haar mens, met Krit. Krit liep ook immer meer dan ze eens gangen. Ja. En ze wisten allebei niet van één wat ze gingen uitbeelden. Dat was de verrassing tot een optocht. Dit is een vereniging uit Münsterglen, de Vlegelen. Dit is voor de eerste keer dat die in de optocht meetrekken. En ze gebruiken hun fantasie voor een echte vaste lavers. Magie. Ja. Dus ze zijn sprookjes samen in het bos met de elfjes op zoek naar een schoon verhaal met heel veel fantasie. En zo ontstaat er een schoon sprookje met blijvende herinneringen met echte vaste lavers. Fantasie. Magie. Zo dat die ook hier met gewoon. En rood, geel, blauw, hè? De schalen. Dat zijn de kleuren van Münsterglen. En dat moeten ze ook zo houden er niet. Ja. Hun simpel. Hebben ze een Venlo ook en een Heinz ook. Hè. Er zijn een paar plaatjes. Of Venlo is ook een plaatje van rood, geel, blauw hebben. Dat ze er ook nog veel combineren met de kleuren van Jokers, wat rood-zwart is. Die hebben eigen kleuren. Ja. Zittische kleuren zijn. De eigenlijke kleuren van Zittert zijn ook geel-blauw. Geel-blauw. Heel rood, maar geel-blauw zijn de eigenlijke kleuren van Zittert. Maar die hebben zelfs een eigen vlag, de Vlegelen. En er een leuke aangedaan. Ja, absoluut. En morgen zullen die ook gegaan. Ja, dat maakt toch open dat ze een Münsterglen meetrekken, want dat zou niet goed zijn. Dat is dan de tovenaar. Wat hebben we voor de magie zorg. In ieder geval, leuk dat ze zijn. Voor de eerste keer in de optocht, mooi. Prachtig. Houdt ze erbij, dus ik vind het belangrijk. Dat hoort ze ook deks, waarom zijn die optochten in de Oostelijke Wijnstreek zo lang? Wie herden en zo gedaan? Nee. Dat zijn gewoon die gewoon zaterdag staan met en zondag staan met. Ik zeg niet dat het niveau van de optocht wordt beter wordt. Het veer zijn heel erg kritisch. Maar een aantal nummers wel. En hoe zijn we Wim Boer, ja, dat is ook al jaren met een trekken als enkeling. En dat beeld is uit onder de klok van V&D. Dit is ook de slager van Fini, de slager Dit jaar de slager is voor Prins Rick de Eerste. En hij gaat uitgebeeld als toiletjuffrouw bij V&D. Want ja, ze zit dat je te doen waar, maar dan wist niet hoe ze bij moest komen. Dan wordt er maar gezegd, ja, onder de klok bij V&D. Vooral met de Sint-Joep of met de vaste loop. Ja, dat bleek heel breed verbreid is in. Veel van die stad houden er nooit voor die uitdrukking gehoord. Nee, maar als ik dan zie wie vroeger, die Huubke Hageneers en de Van Benen en van... Om wie ze allemaal heet, die stingen nummer, stonden eens op de meid, die stingen nummer door. Bij de klok van V&D, dan gingen de vrouwen, die gingen de meid op. En die stingen nog meteen te vertellen. Dan zet zich in een café, ik zeg ik. Nee, maar goed. Nee, die smorgens om 10 uur, ja, het kent wel natuurlijk. Maar hartstikke leuk. De toiletjuffrouw van V&D, ja, die en Wim ook al, en jongens, god weet wie lang. Ook oud-prins van Heuvel, volgens mij, Wim Boreas. Zo kennen, ja. Ja. De tetterkanonnen. Dat zijn de kooiboys, de roeiviever in volle pracht. Ja, dat is een hele leuke woordspel. Die heb ik zo net goed gelezen, moet ik zeggen. Een kooiboys. Ja, de kooiboys. Dat is ook goed gestoven, de vorige kooiboys. Zal ik maar zeggen, bonanza en omgestoven. Ja. En hoe hebben ze deze kooi? Ja, de zin gaat first ontsnapt wie ze de viever hebben opgeknapt. En die hebben zich in de binnenstad verscholen.
En daar hebben ze hier op gewacht. En nu kunnen ze als echte kooiboys op jacht naar die visje. Oké. En om ze terug naar de vijver te brengen. En over een eindje aan overal gaat nu water aan liggen. Om die ganse wallenbieren. Vind je nog maar prettig, alleen in de zomer is het een hele grote muggenpoel. Nee, ook werd qua thema leuk. En maar ook de mutsje wat de dames op hebben en de kooi. Kooikaper. Vroeger als ze de buurt ophouden, die houden nu maar kooiboys of indianen. Maar dat is ook een joh. 30, 40 werk volgens mij. Leuk. Jawel, De tetterkanonnen. Buurt en wagen, groep Riksweg Noord. Ons hartsleed voor de vaste loven. Ja, natuurlijk open trekken. Valentijnsdag. Op Valentijnsdag. Ja, juist, we hebben ze stag over bekijken wat ze willen de jeugd laten maken. Veel kijken wat voorop veert. En die, ja, kiemen naar de groep, allemaal hard in. Riksweg Noord steeds bekend om, ja, eigenlijk van de grote wagens met de snaken vind je gewoon maar de schoonste groep. Niet dat ik anderen tekort wil doen, maar dat is echt geweldig goed gewerkt. Ook qua pakkenkijkens, de details, ook dat rood met dat zwarte bier. En dat is geen kookstof, hè, jongens, dat is allemaal geen eind. Het is zo geweldig en dan maken ze er ook nog ja. Riksweg Noord kennen een gigantische mooie wagen erbij, met veel op natuurlijk, ja, de papegaai. Ja, en die papegaai die heeft dus in de optogal gevlogen. Ja. Dan hebben ze met dat AI natuurlijk, maar het is zo fantastisch hoe dat is goed. En als je alleen al op de details, op de vleugels van de papegaai laat zien, wie dat gemaakt worden is, dat is niet zomaar gewoon even get foam of get plekken of weet ik. Dat is tot in detail goed gewerkt. Dat zijn juist echte vleugels, kijk maar eens. Gelogen plekken, hè. Hartstikke chic. Goed, de veel op en juist meteen de wagen komen. Het logo van de Marotte, of de muts van de Marotte met het hart eraan. De vaste chauffeur, wie in hand. Wienand. Vorig jaar hebben die ook een probleem gehad dat in Stadhaven, de remmen eruit. Die had toch zelf over moeten genomen. De spiegel. De remmen, ik weet niet precies waar, ik mogen eigenlijk van niet afslaan. Zo, dat is er allemaal opgeplakt, dat is niet... Eigen muziek te behurig. Peugeot? Ja, ja. Ja, en ook wel ontiegelijk veel werk geweest. En ze weten allemaal een boot. Jong en oud, die Sint-Willem reed Dummers en ja, man. En, ja, dit is een buurt, dat is een vaste groep. Ook toch als ik contact met gehad, jongens, je moet iets meer voor jongen om. Ja, de wil toch de continuïteit erin houden. Ik vind je nog, ik weet niet wie ze er op vandaag mee omgaan. Maar veel als op de comité zijn er normaal immer heel erg gespitst op geweest om lui ook te laten, ja, kallen van jongen dat gewoon. Maar ja, dat is lekker, dat is naar de vriendengroep. Hè. Op een bepaald moment dat pakt ze bijeen, dan is ook de entree voor anderen is heel lastig. Waren het niet in een van de kenjer van die? 3 heren 3. En zit dat weer de straten wie nu? We doen hetzelfde met de lui. Ja, dat zijn natuurlijk plastische chirurgen. Die gewoon natuurlijk Neem ze het nog uit de mokken. Er zitten straten weer strak getrokken. Hoe ik als dokter me nu nog op spieg, is een schoon strak getrokken gezicht. Ja, daar hebben we de behandeltafel erbij. We hebben even ook voor de camera. We hebben even ook voor de camera dood een keer ook spelen. Ja. Ja, dat is goed. Dat gaan ze even zo. Ik zeggen, dat is. En maar even slim, dat is ook leuk voor de lui toes. Zullen maar even zwiegen, want veel horen dat niet. Oh, die mevrouw gaat net. Ja. Die zal dus dadelijk met een strak getrokken gezicht. Dus als met zijn behandeltafel die gaan ze een optocht met moeten lopen. Hè. Ja. Zo zeggen. Hou je rijtjes onder de maag, ja, rijtjes, ja. Ontspuit. Botox. Geen heupen ze te zien. Leuk. Jawel. Ze doen hetzelfde met de lui. Drie heren 3. Hebben we een lok.
Kreeg van nummer 51 nu, de familie Smeets. Die zijn normaal met z'n drieën, maar ik zag er nu net maar 2. En die hebben vastelovend onder de klok van VND. Natuurlijk weer op de slagen van dit jaar. Ziet de klok die al, zolang als het is, VND weg is, die op 10 voor 2 stilstaat. En de familie Smit zijn is man met de zoon en ik zie de dochter erbij. Die is normaal ook iemand erbij. De ganse familie, hartstikke leuk thema. Natuurlijk betrekking op de slagen van dit jaar. Geschreven door Guus Stenen en gezongen door Fini Kals onder de klok van VND. De club komt goud. 2 keer 11 jaar club komt goud. Druk in de straten om de stad nu leven in te blazen. En wat brengen ze terugkeer van die ze vroeger op de koolboven en in het bezorgelijk zag ze immer van die Andes, van die lama jongens in de stad staan die maakten van de muziek, die verkochten het cd's. Die zijn voor ook kwijt, ja? Die is dus al jaren niet meer. Met die mooie fluit, panfluiten. Ja, die panfluiten, waar waren die? Ja, dat is een van een grote panfluit, mooi. Van die Indianen waren dat al. Nee. Waar zijn die gebleven? Ik weet het niet. Die zijn vervangen door Syriërs en andere omstreken, maar die maken geen muziek. Die maken alleen rotzooi, maar dan maken ze het zeker. Ja, Loester en Geneden. En wij weten, zeker ze binnenkort weer staan op het Tempelplein of op het ABC-complex. Of onder de klok van VND. Zo zomaar kennen. En dan komen de drag queens van Sittard. Van de Mander. De Mander, ja. Een van de oud-traditionele verenigingen. Vorig jaar niet met geweest. Toen waren ze, ja, weet ik niet, hadden ze een idee of ze voelen zich te oud. Ze zijn nu in elk geval, ze zijn wat terug. En dat vind ik, ja, wie zal ik het zeggen? Ik ga geen applaus vragen, maar voor dit festival, Ja, de Mander die staat bekend voor het streven voor behoud van tradities, cultuur en alle goede dingen in Sittard. En ze geeft met zijn tijd met en ledig dan ook de vernieuwing en uitbrengen van de cultuur in Sittard. Moet immer mogelijk zijn. Ja, normaal, vroeger wordt er veel aan vastgehouden en oude tradities en zo. En hier, alles is eigenlijk aan vernieuwing toe. Echt na corona hebben ze dingen erin gezet. Zo, kijk naar de muziek. Met alle respect, hoors die vast. De manier allemaal nummers blazen die 60, 70 jaar oud zijn, maar die vandaag die zijn nog niet meer te blazen. Dat is veel te snel. Kent ze gaan het lopen. Maar nu deed de Mander gewoon eigenlijk goed beelden. Dat drek ook uitgenodigd werden om hier in Sittard vastelovend te vieren. Laat maar gaan, alles is welkom. Ja, want de Mander houdt normaal ook immer een hele traditionele humor. En dit is voor hun een ander thema, laat ik het zo zeggen. Als ze maar spaas te bieden hebben en de luntje het laag gekregen, is het toch prima. Ze zijn niet te kennen, hè, normaal. Nee, dat hebben echte maskers van vroeger op, hè. Maskers op. De drag queens van Sittard. Een drag queen. Kijk maar, hebben ze nou aan de wagen. Ja. De rode loper. Juliana Münsterleen. Ja, vorige week ging de militaire kapel met een optocht met. Ja. De fanfare. Is toch een fanfare, hè, joh? Ja. Ik ben eigenlijk bij de motorweg. Ben ik eigenlijk een beetje kwijt in de Vastelovend. Volgens
mij gaat dat nog helemaal goed. Die heeft nog helemaal goed boetezitting. De boetezitting op de zaterdag nog het LVK is. Ja, de zaterdag goed Bomvallen. Zorgen ook eerst dat de Lu van Munskelen gelegenheid hebben om een polsbandje te krijgen. Ja. Het is wel gratis om te bezig. Dat mag je doen, maar ik vind... Maar ze zorgen eerst voor de eigen Lu en daarna mogen de andere Lu. We zien hier een gigantische discussie. Dat is kijk wat ze spelen. Nog niks. Het alleen maar. De kind niet overal spelen. Zo'n wie die drukke plaatje in de optocht zouden spelen ze wel. Ja, ik kreeg nu het foto's door van de stationsstraat die voor Renkes een slachterie verheugd wordt. Marlies Renkes heeft de bereidboete staan, daar staat op. Hier wordt het log opgerold. Die hebben daar een hele tijd niks gezien. Veel hebben niet nog het gezien met staan, ook geen lui eigenlijk. Ja, veel wisten de oorzaak van het log. Ja. Ja, de wagen van de rot is langsgekomen en voor de rest niks. Maar daarvoor de zware jongens. Dat hebben we ook afgelopen vrijdag kunnen horen wat daar met is. Dat is de club bijeengeraapt. En je kent Tom Jansen zitten. En die beelden nu, ja, de Geerhorst die gaan daar een EBI krijgen op Vug. Vug was het eerste EBI en nu komt het een zitter ook. En het komen dus zwaar jongens, ja, ze werden ook zwaar uitgebeeld, dat zijn voor je oog. Ja. Want de Geerhorsten waren op sterven naar dood. En nu zitten de zwaarste jongens er op, water en brood. Maar ze verveilen zich kapot en zoeken het spas. En daarom springen ze hier rond met het ganse celblok en dansen op de Geerhorst-rock. Je doet zich dat niet ergens aan herinneren? De Geerhorst-rock? De Jailhouse rock. Ja, van Elvis Presley. Ja, van Elvis Presley. Dat hebben ze wel vastgelokt. Nee, makkelijk om te lopen. Ja, maar zeer is dus nu ook door. Dan mogen ze ook nog jaren blijven. Hè. Zeg je? Wij zouden allemaal op bezoek mogen komen. Dat weet ik volgens mij. Echte zwaar jongens. In de EBI maakt ze het zoveel op bezoek. Kom ik geloof ik, maar dat is leuk gemaakt. Pakken ook zo eraan. En nu zijn we de snaken. Ja, dat zijn de broekzittert. De broekzittert, middenwagen, ook een club al meer dan 45 jaar in de optocht van Zittert de Biers, van Broek Zittert. Grote man de John Smeets. En hun thema is verzeen ze wiet, heb Gerrit Roontje. Het geeft wat. Ja. Ze kunnen nu op de markt weer op een gemeentehuis trouwen. Ja, als dat dan kun je bij een gemeentehuis baardigheid te doen, maar er zou ook een trouwlocatie komen. Want trouwen op de markt zit er, dat is zo schoon en dat willen ze heel graag doen. De schone gevel maken hun ook zo blij. En hoofdzitter stedel in de rie. Is het er rond of wordt het alleen maar doorverstrooid? Ja, het duurt allemaal niet lang, hè. De gemeente is niet zo snel. Terwijl de John die zit zelf als raadslid in het CDA, die heeft ook. Die pin. Dat van die pinkjes ook, die hebben hem ook. Die hebben ze ook. Heen overal op posters op. Nee, maar dat is goed. John is een verenigingsman en zeker voor Broekzitter is dat belangrijk dat ook een van hun in zo'n raad zit. Geweldige groep, ongelooflijk veel moeite gedaan weer aan de pakjes. En ja, John heeft een paar jaar of 1 of 2 jaar met die grote wagens met gedaan, dan koos je het binnen. Dus dan denken we ja, dan maken we de middenwagens een halve meter korter. Dan maken we maar even wel voor de 12 meter. En maar nogmaals. Maar ook weer in een grote groep, die biekert toch weer allemaal bijeen. Bijeen en er ook weer, er zit een groep die boeren, daar waren dus ook die pakjes zijn. Dus dat... En verzeen hem daarachter op de wagen. Ja, dat is al wel eens met de microfoon. Nee, dus dat is een verkeersexposter. Ja, hij ging overal op en de optocht haalde. Ik zag die staarvoers met cup. En ook wel beweging in de wagen. Ja, dat is heel wat oud gemeente. Met John, volgens mij, de jonge Brouwers, steeds op CDA. Mocht er wel reclame voor gemaakt worden? Ik weet het niet of officieel, eigenlijk nee, maar goed. Nou, we zijn ook de burgemeester. Ja, mag wel. Burgemeester Hans Verheijen. Ja. En ze hebben er lang aan gewerkt, want die zijn echt vreugdbehoors met de wagen. Vreugdbehoors en het schoot net op aan. Dat vorige week was ik nog toch en dan zei ik, de mais zo gaat. Als dat gaat, groot probleem met een paar laarsjes geloof ik, die waren niet minnen. Kreeg je van hoe heksen, maar die zijn nog niet te zien. Die zijn op de zaak voor heks.
Ja, dat kan voor zo zijn. Dat is Gerdemien Willems. Nee, volgens mij hebben het er niks gedaan met. Dus steeds onder de categorie enkelingen, maar volgens mij kon ze met een tweeën. Ja, we zien nu even niks. Ja, we zien de lui langs de kant staan. Heel veel verkleden. Kleurig, fleurig. En we hebben nog geluk. Het is nog helemaal droog. Het is wel een beetje fris. Maar het is gelukkig droog. Het is nu 10:04. Ja, ze hebben een beetje regen. Ze hebben het sneeuw voorspeld. We zijn benieuwd. Maar ik moet zeggen, de lui blijven nog allemaal kijken. Als het echt koud was, bleef de lui niet staan, denk ik. Ja. Nee. Omdat er toch wel genoeg lucht is. Nee, hoor, toen moest alleen proberen. Ja, goed, wat is proberen? Gisteren zit het proberen. Het kent. Ik weet niet wie het met weer is, dat weet ze toch nooit. Je kent het weer van gisteren nog niet voorspellen. En ja, het is belangrijk dat ze dan op 10 binnen is. En ja, goed. Hoe dat Gerdemien, de heksen, die wat zie je hoe het beeld is, ja, ze het vrijdagavond komen te vertellen als ze in de middeleeuwen al geleefd en hebben ze er al lang verbrand. Dus dat beeld ze nu goed, ze zijn in de plantenbak bezig en ze zitten hakken in het zand. Ja, dat wordt vroeger gedaan, hè? Ja. En de mensen die eigenlijk ongesminkt al met je kent. Heksen verbrennen is goed, gruien nu wie onkruid. Dus er zullen genoeg heksen zijn. Kent u dat spit? Jawel. Oh, oké. En alleen goed zijn meer. Qua doen. Ja, ze had vorige week met de kinderen op met er 2 niks metgelopen. Gaat ook hier jaar met het Gerdemien. Ja. We houden het zo strak over die groep waar we van zeggen, die waren vrijdagavond bekend. Dat hadden nummer 45, geloof ik. Ja. Dan kreeg ik nu net een appje van het optochtcomité. Daar was een probleem met de aanmelding. Die houden zich niet, de aanmelding niet doorgekomen. En dat is in elk geval opgelost. Die hebben ze natuurlijk dan vrijdagavond komen doen, maar die in één keer dus geen nummer kregen. Oh, okay. Dus het is op die manier opgelost en dat is natuurlijk hartstikke goed zo. Ja, en dit is een groep die beeld gaat doen van nou, de eer over het huis met zijn naam, Ereveel Zefke met zijn faam. En het gaat eigenlijk erom wat ze willen dat in die vroege jaren, wie dat Zefke Mols leefde, dat de lui toch meer zorg voor elkaar houden. Ik weet dat die in de tijd dat de lui, de daklozen of de eenzame, die kosten naar het ziekenhuis gewoon, die kosten naar de zustertjes gewoon en die kregen dat te eten. Ja. En dat ze toch meer aandacht voor andere lui ook moesten hebben, dat toch eigenlijk beter is. Maar ja. Zusters in de Kolenberg, daar loop ik ken het eerder iemand van nu die het ouder zijn of het onbeholpen zijn, die kregen er nog immer tijd. Dat is op vandaag nog, dus dat doen die hartstikke goed. Alleen ja, de samenleving is natuurlijk het probleem aan het werken en wie Zefke, wie zal ik het zeggen, die kregen door te eten en ja. Aan zich hartstikke goed, maar ja, het is natuurlijk. Wie langer wie meer een groter probleem het werden van wie men dat zette voor waar de lui die gewoon rennen. Als zo gaat komen, Bizefke komt dan op de Odensingel en begint te liggen in het begin. Iedereen is tegen te verzetten. We hebben het metgemaakt bij het Fortuna Stadion, wie door die Oekraïners komen. Gans, Sanderboon en Raben Roer. En wie het eenmaal gedaan wordt, nemen ze de last van. Die komen voetballen bij de voetbalclub, weet ik wat allemaal. Dus meteen klagen. Maar dat is normaal, het is allemaal, het gaat geen allemaal goed, vind je allemaal de wereld sociaal moet zijn, tot gaat er nog eens even omgeving gebeurt en dan hebben ze een probleem. En ik kan dich zeggen, het is deze ook wel een probleem. En hier voor de optocht van, en dit is een groep uit Euverhoven, dit zijn de vrienden van de Dalenboekstraat. En ja, geen hoes voor de vleermoes, we moeten de vleermoes zien. De vleermoes zijn rond aan het fladderen en verzorgen net die deze wagen, dat is een ding. Ja, een vleermoeshotel.
voorzien het ook hoe de Nick Beckersmavo is geweest. Alles is afgebroken, er staat nog één ding. En dat is voor de vleermoes. Ja. Nou ja, goed, daar heb ik ook mijn eigen mening over. Ja, Maak ze een mening over? Ik denk dat Van Door zit. Ze zijn met alle respect. Ja. Ze zijn met alles door in zit. Dat is gewoon van, nou weet ik niet wat... Dat de dieren belangrijker als u zijn. Nee, goed. We moeten natuurlijk wel, het is economisch. En we zal moeten kijken van, ik vind vleermoes een hartstikke leuke beest. En alle, maar het moet wel passen. Ik vind een vleermoes niet aaibaar. Nee, die is niet aaibaar. En de wolf van niet. En de wolf van niet. Nee, maar goed. De wildschwein moesten zeer zeker niet gaan aaien, want dan ben je en een ingekorfde vleermoes, hè, hoe de A2 hoe dan eigenlijk met je stopfret, gewoon nog nooit van gehoord. De vleermoes, ik ken geen verschillen. Ja, en dat beelden zie je dan uit, ja, er is geen plaats meer. De vleermoes, als ze nog eens isoleren, moet ze eerst de spoomrol laten controleren. Of daar geen vleermoezen in zitten. Ja. Bij ons achter vliegen er nog al tientallen jaren vliegen in de zomer vleermuis. En hoe die in de winter zitten, ik weet het niet, maar ze zullen wel ergens zitten. En als dat strak wordt opgeknapt, dan kennen ze dat helemaal. Eerst daags was het hoes nog helemaal kwijt, Peet. Ja, goed, zo het zal. Ik denk niet dat ze bij mij zitten. Nee, goed, daar gaan we het over. Dus... Van den Berg, Giezen en consorten met je zeek aan de teken. En ze hebben, kingswijze bij zich hebben, José, de kapelaan. En ze zouden hem vragen om mee te gaan, maar... Ik heb hem zo straks in wandelen, joh. Wie opkomen hier deze kant op, kom je tegen. Ja, en de kapelaan José uit Columbia Kumper. En die heeft zich hier aangepast, wie nog niet. Ja, ik kan Hij wilde lood gespeeld, hij is zelf met een dijk en heeft er een smid getrokken in de optocht. Hij is metgetrokken in de optocht, hij heeft opgetrokken, kanon van het balkon samen. Dus die weten waar we ze de lucht op, dat ze de kerk vol kregen. Hij heeft ook de mes gedaan van Van. Ja. Ik kreeg er geen één aan. Een mes van 2 uur. Ik 210 minuten over de kerk gezet. En dan komen de twee nazen. Ze staan vrouwen, ja. De twee nazen. En Helmut Meijers. En die beelden Maurice Kamzoet, die was de zesde tamboermaat. De tamboermater van de film. Helemaal rood in het gelid. We hebben het heel schoon gemaakt, allemaal mooi. Oh, daar hebben ze in het gelid. Ja. Helmut, de ambulancechauffeur. Ja, goed, en die twee zijn nog allebei lid van het convent van de Neetprinsen. Daar is ook van alles over. Ja, daar kunt Matje van horen. Ja, veierput beer voor een goeie veer. Maar had een spel met de lui. Dat er graag in cafés, of heel weinig cafés, heet de lui, in de optocht vragen of ze nog een paar cafés kunnen opnemen. Maar ja, het convent van de Neetprinsen en de Oudprinsen, wat is toch weer het geweest bij de Chinees? Ja, er hing een spandoek. De Oudprinsen hebben de vorige week in de optocht de Chinezen gedaan. Die houden een spandoek, hartstikke leuk. Dat is onder druk van de makelaar, daar is dat afgehaald. En daar hebben enkele van de Oudprinsen gemend ja, die hebben ons de vorige week de ganse niet lopen te kloten in de optocht met gelukskoekjes, met allemaal negatieve spreuken van de Oudprinsen. Verpakken ze even terug. En dat spandoek wat daar hing van de Neetprinsen. Dat hebben ze zelf afgehaald. Ja, maar hebben die Oudprinsen nog niet met de maken gehad? Nee. Althans, zoiets ik weet, ik natuurlijk niet gaan zo sloten. Maar die zijn voor de cafés die al verdwenen zijn. Het Kaffes, Hollandia, Oberbayern, Steun, Zolderke, Herberg, het Stopleeg, Café Martens, het Menke, de Sokkerpot. Kent je deze cafés nog? Ja, doe zoals ze allemaal kennen, denk ik. Ik ken ze alle, nee. En maar had je nog kijken, een klein café, zo na de middag, hè. De Beierpulkes. En dan mogen de vragen gewoon beantwoorden. Kent je nog het? En dan 4 glazen bier voor een goeie veer. Dat is een leedje toen, begin jaren 80 volgens mij. Toen zongen ze toen al dat, komt nooit meer terug. Ja. Maar ik weet wel, begin jaren 80, ik betaalde voor in geus nog een euro en een kwart, voor een geus en een kwartje. De bootstoepen die is toen in 74 zijn die begonnen. En die houden toen nog op de donderdagavond, dat was toen een uitgangsavond. Met die apenutjes was ze daar. Toen hadden ze 2 glazen bier voor een goeie veer. Op de donderdagavond. Veer hebben in... En toen wordt dat vredesgewoon gewerkt. Met de PPP, met de wagens, de ereprijs gewonnen met de titel De Varkensmarkt. En dat waren het eerste jaar dat het bij onder 2 guien ging. Moest je nu stellen. We zitten op 3,50, maar wat is het? 2,22 wat opbrengt. We zitten bijna op 7 euro. Nee, we zitten ruim op 7 euro. 7,5 euro. Als het 7,5 guien voor een glaas bier. Ja, 7,5 guien. Ja. Als verput bier voor een guien ver, dat wordt lastig. Maar ik hoorde in Maastricht is er 4 euro.
Ja, en ik ben van zin naar de Nauwe Universiteit geweest met Oud Prins, omdat Cyril daar gepromoveerd is, Cyril Niel. En dan betaalde ik in het theater een friethof betaalde ik €4,80. Dus als ze door kent ze dan kent ze bijvoorbeeld op vakantie of het even een keer geweest. In een kristallen glaas noem ik het. Nee, ja, geweldig. Zo'n glaas van de brand met een veutje op. Het was net glaas, alleen in een halve vinger zoom. Dus het was een getabo niet. Nee, van ja jongens, alsjeblieft. Dan heb ze doorgelegen, neem ik aan. Dan hebben we, nou nee, ik heb nog nooit doorgekend. Alleen maar achteraf er wel een eigen en dat soort onnodige onzinnen. Zo eerlijk moeten voorzien. En dit is het Harmonieke. Het harmonie. En die gaan een eigen muziekshow beginnen. Oh, en Schmidt, dat kent dat niet loslaten. Hij is met zijn zuster, de 2 dochters en 2 kleindochters. Meneer Schmidt, immer de ruggengrote wel geweest. Of een van de ruggengrote binnen, dat harmonieke. Oudste, daar is iets het oudste zit, is je zaten harmonie uit 1963. Ja, en die zijn ook een jaar of 3 ver geleden. Hoe zou ik zeggen, corona niet overleefd. En dat is jammer. En Rowan heeft het toch nog lastig met. Wat ik me natuurlijk, als ze dan van jonge geslagen af had, de pap en de man met zich gelopen. En hij zelf ook het heel goed kan voorstellen dat het. En dan probeert ze toch erin te houden ook. Ja. Geweldig. En hoe kunnen we een heel, dit is de vuurwagen, de Asterix en Obelix beeld, de buurt Rieksweg Zuidhoed. Ja, dit is een fantastische wagen. Ik heb hem in beweging gezien. De Zwijnenvrije. Ja, goed. Of het echt zit is wat ze allemaal uitbeelden. Maakt niet uit, maar de wagen is Asterix en Obelix. Het gaat om het geheel. Ja, en ze hebben Romeinse soldaten erbij en die waren natuurlijk. Want er is nog in gans Limburg is bezat, dat beelden zie je goed, maar er is toch een stadje dat dapper weerstand biedt tegen de Romeinen. Op het Zwijnswee verrekt het van de Everzwijnen. En dat heeft hun getrokken om gans uit Gallië hierher te komen. Dus Asterix en Obelix is in er zitten te komen dat die veel van die Everzwijnen, want we hebben nog een zwijnenplaag gehad op de Zwijnswee. En de Romeinen komen in kolonne achteraan. Of gaan deze dappere Galliërs toch achter de Romeinen aan, voor gewoon het zien. Ja, ze hebben daar vuurwagen, er zit dan een Everzwijn op, maar sta ik de grote wagen kunt. Ja, dat zijn dan Romeinse soldaten die wat de bier lopen. Een ontiegelijke grote groep is dat. En ik weet niet of ze problemen gaan krijgen met Uderzo en zo, want dit is echt het beeldmerk van Asterix en Obelix. Je moet zo voorzichtig met zijn. Ja. Dat is wel dikker gehad, man. Laat ze maar lopen. Van de andere kant, ik denk dat we moeten het ook kunnen relativeren. Het is voor die lui ook zo dat gedaan wordt. Dat brengt niet af. Het is niet dat ze in een kwaad daglicht stelt. Maar met die kinderen van die schoolklassen, bij dat scholenproject, die worden ook allemaal getrokken door die wagen, want dat kennen ze, hè, Asterix en Obelix. Ja, een paar jaar geleden al, de Engelse kampsoort, die houden die gele figuur weer, de Minions. En en van ons zei dat niks, maar allemaal die kinderen naar de wagen, en dat waren de populairste wagen onder de schoolkinderen. Ons weten ze nog immer beweegt voorzitter waren wat de kinderen de eerste stoken in de hal. Ik zeg door, die hadden hartelijk even die blote folie op. Hebben ze nog immer op de kast hangen. En die kinderen als eerste waren dan als eerste bij om, dan hadden ze meteen geschoten. Zo gaat. Wat ze vroeger in de garage zouden, de Pirelli-kalender en zo gaat hinken. Maar het hinkt er nog immer. Dus, maar het is wel redelijk. Nou, dan moet je wel kinderen ook kennen. Ze zien het wel, al nee, het zijn dames en schaar. Grote groep buurt heeft zich de laatste jaren behoorlijk gemaakt. Maar vroeger toch wel komen ze een stuk tekort. Ik denk dat Louis Vaassen als grote Obelix met. Obelix, ja. Ik heb dat park gezien. Dat is, ik zeg zelfs het vies koud hebben ze zo'n wandelen. Ja, dat is gans goed. Kijk, de Romeinse wagens. Oh, dat ligt al te slopen, ja. Romeinen die niet wakker zien. Nou, die zijn met ontiegelijk veel hier, hè. Dat is een grote groep. Maar ook, ze doen zich meutelen. Vroeger was dat een buurt die boerde met 10 man in een wagen met Louis. En nu vandaag lopen er toch het meer in de wagen. Ja, Louis is ook de grote kaartrijder als ze dus met tijd en energie en ik denk ook geld dat hij erin duwt. Dus ja, echt. Of wel energie, want Louis is naar de Barcelona en kennis naar mij brengen. Ja, hij is ook krank geweest. Ja, deze dat is hier ja. Maar dit is Louis als grote Obelix. Wat ze nu het zien, dat is wel jammer. Kijk in de Asterix. Ik leep al ober-ohne. Ja. Ober-ohne leeks.
Maar kijk die been van de Asterix, die bewegen ook. Dat is allemaal computergestuurd. Die hebben daar een jong bij zitten. Ja, dus... Kijk of die been. Oh, dat lukt. Ja, dat lukt wel, ja. Extra En veel. de kop, dat beweegt nog eens. Die ogen die bewegen, ondanks een paard met. Zijn de snaken ooit met begonnen met die ogen te bewegen? En, iedereen heeft nog die beweging. Dat is gewoon. Routewissers, hè? De Ja, motor ja, van het zijn de motor routewissers. van de routewissers. Draad dat dreigt. Wauw. Heel mooi uitgebeeld. En dat is een wagen, dat kent ze in België, dat kent ze overal met laten gaan. En zo, maar de vraag is natuurlijk willen ze dat. Want met zo'n wagen op weg gewoon en verzekeringstechnisch en zo, het is Ja, ja. allemaal geen sinicure. Maar je zijn voor de droïde, Panoramix is ook nog in de keiten aan het reuren. Toverdrank, verzin daarachter de grote steen, de manier, dat wat Obelix normaal, dat valt natuurlijk op een Romein, denk ik. Ja, Een mooie iets wagen. wat een beweging in, hè. En Idefix, het hondje van Obelix, dat zit achter op de wagen. Ze was 64 dan gespeeld. Ja, Sergio Klein, dat Sergio. is volledig ook niet gekomen. Dit zijn de marmotten. Ja, de marmotten die laatste- geen flauwekul verbrengen nog de dorpel mee. 2.0, want dit is er gebeurd met de dorpel. Nee, blauwe schulkjes en bessen in de hang. Volle lupjes en hagelwitte tang. Bulkens uit Turkije en een Turkse voet. Het is geen flauwekul. Verbrengen dus de dorpelmeeg mee. Dorpelmeeg 2.0. hè. Ja, de dorpelmeeg, de meisjes zijn naar Turkije gegaan en ze beelden dat doet. Dat ze gaat botox en weet ik wat. Dat doen ze. Vroeger gaat de bier nog, dan Vroeger gaat de gaat de bier. bier, Dus, ja. ik weet nog, ja, zo duur nog vandaag is het allemaal niet meer altijd mijn moeder natuur, zou ik zeggen. Vandaag kent ze veel wat te maken. Ik weet niet of de echte dorpelmeeg dat ook ambiëren, ik geloof het niet. Ja, er wordt een vredig waar gevraagd, jongens, doe het wel een beetje netjes. Nou, Ja, maar dat is Zoals een waal die zin wat ik doe, dat is leuk. wat dat dan geeft. Maar dit is een heel actieve vereniging. Ja. Die doen al 20 jaar, die zijn in de laatste 20 jaar gigantisch actief geworden. Ja, ze doen En met ook een certificaat. Ja, hè. en met een cover. cover en een gewoon leedje nou is het dit jaar. Gewoon dat je bent blij net geworden is als je moeten schamen, maar dat ging alleen maar verzoeken. Ja, ja. Maar Van bezopen. ja. Ja. En dat goed, maar van de andere kant, ja, ze zijn heel actief. We hebben een zitting in De de kantine van OCS. ons, ja, is een geweldige gooi zit. Dus dat schijnt ook erg goed te zijn. Maar ja, dat zijn van die kleine initiatieven die ergens ontstaan. Maar dit is ook een vriendengroep onderheen Ja. van OVCS Hoed. Komen nog geen nieuwe bij, dus zijn gewoon met een man of... Ik geloof dat ze met 8,5 zijn. Kan ook 9 zijn. En dat blijft ook zo. Die willen ook geen vrouwen erbij. En dat is niet discriminerend bedoeld. Kijk, de meisjes geholpen en zo. Het is gewoon een leuke groep en die ja, al jaren bijeen Dat zijn. is ook zo. De kent twee meneer in een groep, de kent kijken of ze nu leren krijgen. De kent zeggen, we doen het met die man. En is geet het niet meer, dan geet het niet meer. Klaar. En dat, ja, goed. Qua gevul denk ik dat het tweede lekker is, moet ik zeggen. Dus het meertvolk, die komen ook. Die, Ja, dit is wat ik zeg, die duwen twee gigantisch goede groepen al. ja. Dus ja, de Santa-ronde waren over de eerste keer wie de Ja, daar heb ik me over verbaasd. ja, dan moeten jullie een Chris pakken of kerstmannen pakken. De gewoon Oh, zo dat rennen. waren niet Dat- alleen in het kerstpakken, we waren ook echt fanatiek gerend. Ja, ja, maar ja, er waren, neem eens woens bij gewonnen. Nee. Dus we hebben een fotofinish gemaakt en dat beeld zie je goed. Maar zouden eerst nog ze wouden eigenlijk, de fotofinish is zitten Santa die houden eigenlijk willen maken Manny Wine Fitness. En ja, daar is ook het te doen om geweest, want in de papegaai dit jaar sting ook een foto dat in een dikke boek, dat zit tussen de oren. En dat wordt dan uitgebeeld met een foto. Met diezelfde foto. Met diezelfde foto. foto. Met die dingen van Ja. Many Time Fitness in plaats van Anytime Fitness. En daar schreef Tom Jansen weer een stuk over bier, wat volgens mij gaat het serieus bedoeld. Ja, zo een advocaat ingeschakeld. Ja, als je hoort Maar ze hebben dat spannend. Zeg je van, joh, maar dat is gewoon door, jongens, kom mee. Er zal een advocaat hier bij uitslaan, joh. Ik hou het neer. Het gaat daar door mee doen. Ja, maar dat is een wereldvestiging. Hè. Dat is niet... Ja, dat zal best, maar... Ik geloof niet dat Tom Jansen een advocaat uiteindelijk leert gewerkt en dan op zich die staat kreeg. Echt niet. Naar de fotofinish. Ja, je moet naar het spel kijken, hè. En wagen is het niet, dat gaat zo met spelen. Oh, daar hebben ze de fotofinish. Maar...
zijn we toen in het rennen, die oude lui. Maar ze hebben toch gewoon Santarun die van gemaakt. Niet met die wijn. Dat is de finish. En nog eens voorhoed, ja dat is het spel hè. Ja. 20 gelijk op de finish aanlopen en achterhoed en voorhoed. Nog eens kijken. We hebben nu gewonnen. Slow motion. Toen nog in de korte box is wat het al. Oeh. Aan de auto. Opnieuw de Goes. Ja, kleine wagen, boer nog een op de gal. Iedereen klaar hebben ze. Zit er tummel aan de weg. De boot is in met de eerste zittersje verdiend. Ze delen ook keertjes uit zoals ze met het veer midkens varen. Ja, jongen zit het. Wordt eigenlijk, vroeger wordt dat toch ook door in de tempel als Klein Venetië genoemd. Ja. Heel lang geleden. Nou, dan liep die berg er nog door. Liep die berg er nog door. Ik heb ze geen idee, het is dat tempel was steven hangen. Zouden ze waarschijnlijk die berg overlopen gegooid. Nou ja, als je kijkt op de parkrand, het Hilton Hotel ligt dan. Is het er al flink open geworden. Oké, ja, prima, maar prima, weet ik niet, ik weet niet. Ik heb toch, ja, waarom, ja, het is toe, waarom was ze nu ineens allemaal opgegooid? Ja, waarschijnlijk voor toeristen. Ik heb voor ineens hoe dat vestingstad, ja, we hebben normaal, maar zoveel bijzonder is het niet, vind ik. Maar goed, misschien ben ik toch, als zit er dat iedere dag zoiets gaat, te pessimistisch. Ja, maar dan kent ze ook niet meer zingen op zo wel zo chic. En hoe kent ze dat wel zingen? Want dat wel is het nog chic. Als ze van de linie af kunnen, dan kent ze Zomaar chic. het beginnen hofwal. Het is nu allemaal zo lekker open. dat- En zeker s'avonds als die lampjes staan. En Dat is wel, dat is niet verkeerd. Het ganse dorp die beker op te gaan gooien. ja, maar ze hebben een paar haltes. Kunnen ze op het Oud Kleesje instappen. Op de Zwienswee kunnen ze instappen. Of de Verdeens. Ja, de Verdeens. Met de, Ik ben echt nu die moest kijken wat, ja, ze zullen er ongetwijfeld subsidie op krijgen, want we kijken wat kost, wie lang ze dan mee bezig zijn. Ja, goed, en de wilde en de wegwerking. Ja. Waar komt allemaal dat geld vandaan, Peer? Dat is ik zin wat euro gedaan. En niet alleen Zal wel zit de dat, provinciale- in Geleen is dat ook. En Provinciale subsidies zijn, dat de kanaal die is verbreed. ja, worden op die bergen. weer gewoon ze bergen A2. opleggen. In Geleen gewoon ze een of ander privé eigendom sportcomplex voor met tientallen miljoenen lopen op te knappen. Allemaal 90 miljoen, geen 100 miljoen. Nee, oké. Dat is dan wat ik heet. Ik kan misschien eens kijken of het echt nodig is. Maar goed, het is voor de gemeente. Daar maak je ook wel een mooi verkiezen. Ja, maar heel belangrijk. Misschien krijgen we ook het Olympische sporters, hè, wat nu in Cortina en in Milaan aan de gang is. Want we verzinnen je kuppelke peuten en koers. Ze blinkend, lakkend en dansen door de optocht. Of volgens nog het zeggen over de Olympische Spelen. Nee, ik weet niet. We kregen niet van alles en voor investeren in dingen. Als ik tot wie heet het, Tom Dumoulin Park. Groot aangekondigd, dit en dat. Nou, er zullen best lui fietsen, dat heet het allemaal niet doen. Maar iedere keer als ik er langs kom, is er geen mens in de gang. En dat ligt al leeg. En ik weet wie, en om een beetje dingen te hebben ze de fietsclub van Steen erbij gehaald. Officieel. Er is maar één fietsclub nog hier. Ja. Dat zei je. Ja, oké, maar dan denk je van ja. Maar de Schalenwegen staan nu aan de beurt in de middengroep. En ja, het Toon Hermans Theater, zeggen ze hier, dat is één grote poppenkast. En dat vind ik, denk ik, dat kunnen veel onderschrijven. Dat kunnen we Wat is- onderschrijven. Wat is er toch allemaal in de hand? Laat het toch gewoon Toon Hermans Theater en laat dat Ja, gewoon, Laagland. maar daar zit het, ja, dat laagland, daar mag ik niks over zeggen. Een stokpertje van mij, die heb ik al een paar keer, dan heb ik boze brieven toe. En nee, maar goed, er is een jeugdtheater, het laagland. De boven de zaal daar wordt ze toegemaakt, want die maken allemaal voorstellingen. Behalve dat was toen zo strak knuppels. Het zwembad was prachtig. Dat was goed. Maar dat was buiten de show. Ja. Ja. En in de show betrekken ze 70 man gemiddeld per voorstelling. Daar hebben ze dus dat klein zeilke voor, dat is allemaal prima. Maar als verenigingen in Zittert gaat willen doen, de harmonieën of de marotten, dan moeten we een bedrag betalen, dat is gewoon niet normaal. En dat wordt gekaapt. En ja goed, die Stichting Toon Hermans, dat zijn ook geen lekkere. Want die willen alleen maar centen verdienen over de rug van opa inmiddels. De zonen die zijn er volgens mij niet meer. Nog één. Ja. En ja goed, het is net, zal maar zeggen, wie andere Hazes die vroegen hem, die willen er blijven uitbuiten. En ja, dat is lastig.
Ja, het is erfgoed. En ik vind ook dat het zit is erfgoed. Ja, natuurlijk. En laat ze maar in de te koop. showbreak, maar goed, moeten ze dan 100.000 euro nog eens te veel krijgen? Dat Nee, dat vind ik ook een beetje... Dat hoeft ook allemaal niet. Kijk, boven in de showburg op de eerste etage, er staan al 2 loges ingericht met Toon Hermans, met gedingers. Heel leuk goed. Ik weet niet wie groot het museum Ik weet het nog over niet. Toon Hermans kan zien, maar... Een ding, een club met 4,5 miljoen subsidie. Nee, zo even. 2,5 miljoen subsidie, provinciaal en landelijk en de gemeenten opgeteld. Dan, waarom moet die in de ganse showburg hebben? Die kennen ze ook een Pitbull theater, dat wil je even uitzetten. Noem maar ja. Die gaan hier de showburg doen. Laat de showburg aan het volk van Zittert. En Zittert, ja, goed dat ze het samen met de Parkstad Limburg Theaters doen. Dan hebben ze een beetje fatsoenlijke programmering. Dat is. En pak dat op. Ja. Berg in de Maas, denk ik aan de Sint-Jozef, ja. Ja. Ook. Ja, gewoon heel met die vaststaan, maar die middelen doen ook al zeer mensenheugenis met. En deze harmonie, Berg in de Maas, die weet zich dan blijkbaar wel aan de goed te houden. En dat is alleen maar, ja, wonderenswaardig en goed. Römische Träume is lang is het vast te lopen. Maar ook feestelijk nummer. Kent ze ook helemaal spelen. Ja, absoluut. Ze toch zuur, ik denk, zie je ze long. Nee, maar hier op het Gouden Been. Ja, hier komen Johan Zefken aan. Gans zit er op een shop, zelfs Zefken is zich verlopen. Ja, Zefken Muls heeft zich ook verlopen en ik denk dat Jo Hers moet voorstellen. Dat denk ik met de wel, gitaar. ja. Ja, en ja, Jo Hers zong voor Zefken Muls. Dus, maar wie zou de arme Zefken dat alle wiel in het opengebroken zittert moeten doen? Ja, dat is zo toch Als ze nu een tijd komen, dan komen ze nu de beetje net een naam is. Moet je kijken, mooi. Wie is toen jong was, 18 jaar, ga eens kijken wat nu een naam is. Dan ga je daar kijken. Dat is toch een ganz andere wereld. Kent ze gaan niet meer terug. Ja, dat is ganz anders. En dat is ook goed. En als ik al zie, ja, het is de laatste, wordt er nummer gezegd, het is de laatste 50 jaar meer gebeurd dan de 300 jaar ervoor. Maar als ik nu de zaak zie na corona, dan is het nog erger geworden. Ja, dat is toch de hang naar de nostalgie. Ja, nee, maar goed. Jo Hers. Is dat Paul Ruig? Zo van Jo Hers, hè? Ja. Ja. De prijs is van de oud-prinsen. Ja, dat kent zelf echt goed spelen. Ik ken zijn een geweldige zanger, echt. Deed het goed. Vrijdag over de veel zit ik nog in de achtergrondorkest gezeten. Dat zal wel niks zijn die er komen. Die twee niet, maar de achterloper Rick Frusch en die heeft zich ook pas op het allerlaatste moment. Zit er Laurent met zijn zoontjes. En Rick Frusch heeft zich op het allerlaatste moment ingeschreven als enkeling en dat heet Uitbeelde Boer Zeuk Sleutel. En dan zei hij ook gezegd van Zetterloes, het is een schoonzoon van Jan Schaken, ik hoef niet te prijzen of weet ik wat, ik loop gewoon met. En dat is leuk. Ik vind ook dat ze de mogelijkheid moeten hebben. Kijk, du zit met een paar dingen. Du moet wie ons weer verslaggevers, je moet weten wat langskomt. Er staan nog verslaggevers langs de route. Er wordt zo'n buikje maken wat jullie kunnen downloaden om een beetje de optocht te kunnen volgen. Dus er moest een paar mensen er wel een deadline aanstellen. Maar ik heb immer gezegd, voor jurering ligt zo niet morgen nergens een grens. En voor het beukje ligt dat donderdag of gewoon s'avond. Ja, wie herkent ze nou wachten? Maar verzin, de boer met Zeuk Sleutel, die is net al langs. Volgens mij heeft de regie hem niet te pakken gekregen. Want dit is al de volgende. Ja. Misschien nou, ik denk dat er is Riveur nog bezig. Nee, hier komt er. Ja, is er. Rick. Boer Zeuk Sleutel, ja, is de sleutel. Het is gewoon maar heel één simpel, ja. Ja, een boer heeft een hangenzeuk. Ja. Of ze nog maar een vrouw te zeukje. Ja. Boerzeuk Sleutel. Nee, dan in de boer. Ik ben ook wel eens tekst. En dit is de vastelavond voor leven. Waar blijft mijn date? Die zijn ook, ja, dat is ook van alles en nog wat om te doen. Die komen uit Zoetermeer, uit Schiermonnikoog, maar met vastelavond komt alles goed. Die komen nou allemaal terug hier, maar zit er even met een optocht mee te lopen en in een paar dagen vastelavond te vieren. Ja, wat is nog Anjo, is nummer van 4. Nee, Anjo is dan, heb ik niet gezien. Is dat net hier voor Anjo, ja? Het was ook weer een vastelavond noodpakket. Nee.
Nee, dat zijn die van... dat is 75 jaar. Oké. Laat op mijn reet. Ja, die zijn met hun drieën. Hans, Wil en Samantha. Dan zal ze wel nog tegenkomen en deed met de vastelovend. Dat liep me waar, joh. Dat heb ik veel. Ja, het is ook wel een beetje de Valentijn. Wat Ja, dat dat is geweest, ja. is natuurlijk, ja, vast het veldwaal en ze hebben een paar jaar geleden de kenner op nog eens op Valentijn gevallen, precies. Ja, en vrouwen eerst verdoen het gerder. Maar hoe zijn ze... Door het verdoen die ger. verkennen, hè. De eerste vaandrigs van Zittert. Min geleden. Ja. Zittert geleden had een nieuwe vaan en die wordt vandaag gepresenteerd door deze groep vaandrigs. En ze oefenen voor het OLS. Daar gaan ze misschien met doen. Ze beginnen in Zittert. Nou, prachtig. Allemaal de nieuwe vaan. Van ons, voor de gemeente Zittert gedaan, moet ik wel zeggen. Ja. Minus Oh. geleden. Minus geleden. En dat streepje wat er tussen staat, dat kent zo lezen als minus. Ja, ja. Dat hebben we gewoon eens in een grote nummer geschreven. Daar waren Schaak ook zo niet blij met. Ja. Een Duitse mars. Ja, ook zo'n kostuum zijn voor die Oh, waar? vaandrigs van die vaandrigs. Maar dit is een groep die over het algemeen wel ook immer goed in de humor zit en gekke dingen deed. Ja, loopt maar zo de ganse optocht met die vaan te zweeën, hè. Kent ze toch spierpinnen overal? Sowieso is de spier bij de beste niet gewend. Kumpje erachter dan ook. Zijn Je die- hebt fotografen. hè. Als het, Alles behalve scherp. ja, dat is op dit moment. Scherp, ja. 7 jaar nog niet zo scherp hier op de Sweetweg. Maar ja, ze hebben dan de podcast Scherp en Ruig. Maar Ja. Ruig, dat snap ik, maar Scherp, dat besticht dan. Of is Ja. het, waarom Scherp? Ja, ik moet mijn rol spelen als ze zitten als Johan Berg, zou ik zeggen. Zo, oké. Ja, De dat boze witte man. Ja, nou ja, boos. Ik ben wel degene die de kritische vragen wil te stellen. We moeten ook een beetje het leven in de podcast hebben. Ja, ja. En voor nogmaals, ik verbaas me terug over hoeveel jullie naar ons luisteren. Maar kreeg je ook wel eens commentaar erop? Ja, Of we dat kregen- nee, Nee, ik heb die net positief, gezegd. negatief. Ja, ik zei die toch, ik heb vorig jaar heb ik een keer gedoe gehaald over het Laagland. Ja, dan kreeg ik een boze brief van 2 kantjes toe. En ja, weet ik niet nog wat dan. Nee, ik heb wel bezoek genodigd, maar ze zijn het gekomen. Ik wil dat best ook met die lui live doen, maar ik vind het, ja goed, als ik het fijn vind, ik dat. Ja, dat heb ze ook wel eens dat ze zei van ik wil de Vlarensen en zoet nodig. Die hebben we gevraagd en die wonen uiteindelijk niet. Die hebben het koud watervrees, denk ik. Het is net, zal ik maar zeggen, als die een grens over moeten. Als die zo zitten ze met alles, want met de prinsreceptie hebben ze alle zitten cafés gehad volgens mij. Dan vinden ze het wel leuk. Maar als ze, ja, laat ik het zo zeggen, als Veer gaat... Maar is dat ook niet een paar jaar terug geweest? Dat het sap waren, Steenwegen, Oud-Prinsen. En daar ben ik volgens mij ook met geweest. Zit je er nog alleen gegaan? Ja, maar dat... Asselovers Denzig? Nee, ja, Vastelovens Denzig, dat waren net voor corona. Dat is de optocht ten is doorgegaan. En toen... 20 jaar. Ja, en toen waren we vrij zeker met de Marot, of er waren zeker tussen de Marot en de rest van de Vastelovend. En toen zijn we op Denzig nog lijn gegaan. En tot onze verbazing had ik dat al rondgesproken. Dus zowel de Ulen als de Vlagers, als de Schootvoorten. En weten die, de Kronkelaren, die zouden allemaal naar het café. Dus we worden enigszins wel verrast hebben. Och, wel gezellig. Waarom loopt hij nu niet door? Ja, die zijn er ook wel even het spel aan het spelen. Dus ja, de groep, kleine groep. Ze zitten fotograferen als uit vervlogen die geer zitten ze snaken vast liggen. Maar of het lukt om de foto scherp te krijgen, dat is de vraag. Ja, vroeger had ze zo'n kastje, ja, ik ken het me gewoon niet meer herinneren. Nee, dat heb ik is niet. dan oude beelden. Dan moesten volgens mij een minuut stilstaan om
een goede foto te kunnen krijgen. Oh, er zit een snaakvers in dat beeld wat tussen zijn been door. Ik steeds er bij de vuurstad. Het steeds dat hij hem op dat ook gestangen. Ja. Die kleekamp, zou ik zeggen. Ja. Je weet hoeveel er voor hebben. Het is niet meer kleekamp, maar het heeft me gestangen. Pekse zoet vervlogen tegen aangedaan, ja. Ja, 78 mil daar. Vastelovens nog zeggen, ja, dat is mij. En die leden hele jaar lang gevallen, voor God weet wie. Volgens mij deed dat we hem op de comité te kloten. Maar die is ook gewoon, die speelt er spelen, die is niet voor de stuk te brengen. Dat is ook wel weg voor te zeggen. Maar een paar maal maakt ze wel eens een keer zeggen van jongens, we moeten door een keer, het moest toch een beetje aansluiten. Kijk, als ze 20 meter lid vallen, ben je goed. Mil Ekenboom vandaag. Ja. Vastelovensnostalgie, zo was het vroeger en zo is het. Dat is net wie mij, die hebben een titel en die ouwehoeren met het publiek. En het publiek lacht er met. Dat moest ze zien, dat moest ze horen. Dat kent ze hier als commentator, kent ze dat niet beschreven. Hier, dat verbaast me altijd melden, dat kunt meer niks. Ja, nog een varkensblaster aan en de peperkook, hè, zo wie dat vroeger ging. Hè? Ja. Toen waren dat nog zo, als ze de domino aan, hè, wie dat paknummer. Varkensblader kreeg ze met gereed en dan ken je als ze te koop bij die appelsine boeren komen. Ja, maar dat peperkook, zo nooit. Ja. Ik heb dat bij de kenjerzitting van de afgelopen gewoon zegt Kenjer. Daar deden ze nonnen voor te bieden. Wat ze vroeger en hingen nonnen voor. Die hoerrest die duurde zich dat peperkook in de moer. Ja, wacht, dat ging het grover op vandaag. Wel een paar man ingebeten. Ja, nou weer even te veel liggen zeverd. Een appelsine, dat is nog immer. Hè. Dat is nog immer, maar ook niet meer in de maat. En we hebben nog jaren gehad dat er meer appelsine smietjes waren dan Kenjer. Dat is gelukkig een beetje naar weg. Ik zie dat peperkook en een varkensblaas, maar wat is dat wat in de midden? Ik zie het niet wat in de midden is. Moest me even... Zo'n soort, ik weet het nog niet. Of misschien is het ook, dat zou we nog kennen. Dan zit er zo zijn zwarte vlees moeten zien. Nee, niet herkennen op het moment. Oh, een leverwoos. Een leverwoos. Bied maar in die woos, ja. Ja. Ook dat door die ketsen zo goed kniepen, duwde zich het gezicht in. Dat was vroeger, waar dat wel even, dan ging het even het grover om. Maar het zus ook vroeger op die oude films, dat allemaal toch gaat ruiger waar. Ja, maar met die varkensblazen kreeg ze ook gepiezeld, hè? Ja, dan kreeg ze flink met je pit, dan kon je flink met de hooi. En vroeger hoorde die gewoon gehoord, die slecht is. Maar ja, dus de straat, de puntje touwtje 2 slecht is. Dan kreeg ze van varkensblazen voor de vastelovend. In Zouden zitten ze kakmadammen, die helpen de... Die waren nog iets vroeger. Om de Keutelberg tot de vuurzien te voorzien. Maar eerst kregen we de wagen voor Boes, het buurt Steeweg. Nou, die komen nu. Thans aan boord te zijn, 12 keer 11 jaar. Ja, die hebben nog een jubileum. Ja, stevig 12 keer 11 jaar. Bij 11 keer 11 hebben ze nog dat grote optocht gehad. En dit jaar, ja goed, er is niks met organiseren, jongens. Het kost veel te veel geld en er loopt veel te veel risico. Maar... je hebt ze die kak met name dingen. Ja, die hebben een nummer opgeschoven. Die zijn Marie en Nicole. En die helpen de Keutelberg weer te vuurzien te horen. Nou ja. Maar dan komt niet alleen water naar boven, vocht maar aan die twee richtige zitten ze kak met dan. Wat komt door? Een haai. Een haai. Jaws, of je het... Jaws, ja. Die denken gaat maar voor 79 goed lopen, de best eerder verder. Nou, ik zeg dat is eerder verder is. Maar ik ken natuurlijk zo zin, de kus en die blijven naar de wagen kijken. Het is geen voordeel als ze net achter de wagen lopen. Ja. Dat is ook zo. Ja. Goed opgelost, denk ik. Ja. Ook hier weer een grote groep. Ja. 12 keer 11 jaar bestaan ze en ze zijn uit het juiste hout gesneden. Nu hoor het buimen en het gezegd. De stevig is weer onderweg. Hier weer een dikke cup gemaakt. Misschien ook nog heel neut gekraakt. Zo bleek wat jeder hier al weet, dat bios van binnen zit. Ja, grote man, T. Wessels uiteraard. Oh, die hebben meer grote mannen. Pas op, T is ook een van de... Kijk, tegen de constructies en dat soort dingen. Die constructies hebben ze weer 2 jonge jongens voor. Die dat doen. En dat is niet de ene man alleen die door de wagen doet. Het is niet de Rijksweg zal ik zeggen, waar Louis echt wel de kroon spint. Die zijn iets breder. Mark Webers van de afwerking.
Het is gewoon, ja, het is een grote buurt. Groep van meer dan 100 man, meer dan 100 leden. Ja, Ze collecteren ook de stationsstraat. Dat is officieel buurt stevig, ja. Dat is stevig. Vroeger was het allemaal duidelijk tot we weten die buurt te gingen. Vandaag is dat niet meer zo duidelijk. Nee. De Wilhelminastraat is ook buurtstevig, zal ik zeggen. De Monsieur Clausenstraat ook, maar niet het laatste stuk. Die Met de showrecht. hebben we 10 bunden, zal ik zeggen. Dus, vroeger waren er wel inderdaad... Maar zo'n pakken ook, hè? ja, 12. 11 ja, maar die buurten, die echt oude buurten, ik weet dat de PPP uit 1908 waren, die waren ook al... Nou, nog geen 12 keer 11, maar er weegt nog 11 keer 11, zal ik zeggen. En de Rijksweg Noord zal niet veel jongens in, maar die hebben nooit een jaartal erbij staan. Maar we zijn dadelijk ook de wagen, die hebben er zo'n constructie op gemaakt, die kunnen tot in de meter of aangekend hebben. Nou, er zit een afdruk in en dat doen ze natuurlijk ieder jaar. Ja. Maar dat zit vast op de wagen, hè? Ja. Dat blijft ook niet op de Ja, nee, goed, dat blijven nu op de gal en de monster kent ze in een afdruk. Dus dat is maar voor 1 keer per jaar weer tegenwoordig. Ja, dat wil doen. Dus ze zal zo goed in de gaten moeten houden. Want zo'n ding, dat zie je er ook liek aan. Dat moet gewoon een auto. Ja. Maar die gaat omhoog dan, denk ik. Ja. De kroon die draait. En achter de kroon. Maar dat is... Dus dat wordt het meestal wordt nogal, zal maar zeggen, ik heb van die mechanismes gewisseld. Of er werden ieder jaar wel get aangedaan dat er net get anders is. Kijk, de kop dat geeft open vuur. Ja. Ja. En daar gaat er weer toe. Er wordt groot uitgebeeld, uit het juiste hout. Ja. Die gaat de koppen toe. Bovenop reed. We maken nu nog speciaal leedjes ervoor op. Nog een bekend leedje en dan maken ze dan 9 tags op. Zo'n die hout. Ja, ik wil zeggen, die houtnerven kreeg dat, maar ik heb toevallig een markt gevolgd dat gedaan heb met dat laten zien met pur beter dan. Dus dat is gewoon, ja, details is gigantisch mooi. Ja. Maar kijk eens wie die boomstem dan gezeegd werden door die cirkels heen. Veel werk en veel zorg aan besteed. Maar ja, dit is een hele grote groep wagenboers en dat werkt gewoon goed. Steekt ook Giel kunnen is niet. Giel, jawel, dat is Giel. Giel weg. Hij is wachten op de Prinsengarde. We zijn nog op de bergen. Die komen naar de Prinsengarde. Ja, ze is ook die is er voor staan. Ik zit in Frans, ik zeg, ik zou die erachter zetten. Ik moet even volgen wie met geluid op die wagen zit, dat weet ik niet. Dat heeft geen zin om zo'n naam hier moeten weg te blazen. Ja, die hebben dus nu ook een ridder in de orde van de papegaai. Ja, die ons Silkes. Ja. Ook een man die heel veel deed, ook niet alleen bij de Prinsengarde. Nee. Ik geloof me eens op, de comité door niet het hout voor de Prinsenwagen, zal ik zeggen. Dat wordt ieder jaar door Jos geregeld. Jos hoefde ze maar te bellen vergeet. En dat wordt geregeld. En is de man, zit al goed weet wie lang bij die garde. Deed toch veel werk en deed ook nog een hele hoop ander hand- en spandiensten overal. Net bij de dorpelmeester Prinsengarde is er ook heel actief mee bezig. Want nou van dat hij doet gekregen bij de plug en verre zit hij nog zelf nog het podium in ingesteveld. Ja. En hij zit ook weer. Hij is ook lid van de Marotten, hè? Ja. Dus wat dat gaat, helemaal prima. Veelzijdig, ja. Ja, maar ook de zon nu moeten staan, dan kreeg het zin in, dan moeten jullie die voorop staan. Hè. Dat is het schoot dat ook toch ons aandacht aan besteedt. Stille krachten, ja. Want het vrekt voor die stille krachten en zo'n stille krachten zou het gewoon allemaal niks zien. Dus ja, dat is... Maar wat is dat, Peet? Met een kenjeroptocht, dat zijn niet dan de neetprinsen, dat zijn een bepaald kenjer. Nee. De flanellen lapjes die lopen met zijn geen kenjer. De oudprinsen,
kennen welke skengels, maar het zijn eigenlijk ook geen Dus kengels. op het Oud-Prinsen is uit te leggen. Die andere twee ken ik niet. Nee, die leggen die gewoon met. En die vind je dat leuk. En ik vind ook dat ze het toevoegen aan een optocht. Want met de Kenjer alleen gewoon van het niet meer doen. Zo. Zeker in de toekomst niet wat we Kenjer doen. Dus ik ben al blij dat die metwandelen. De Oud-Prinsen is het oude traditionele dingen wat nog van voor de Kenjer optocht telt. Dat is de intocht van de stadsprins. En ze horen dus onderdeel van het... dus de Oud-Prinsen, de Prinsengarde, de Marotte en dan komt de stadsprins. Want dat is eigenlijk de dag dat erin zit. Ja, dat is de intocht. Vroeger komt er over de berg, zal ik zeggen. En vroeger houden ze dat. En dat zijn ze vanaf 1964 gaan combineren met de kinderoptocht. Daarom is dat werk voor te voeren. Vroeger waren alleen dat stuk de intocht. Maar die oud-prins hoorde bij de intocht. Nou, die zo net voor de lol metgelopen, nou, echt niet. Dan komt de Pijk, de hangergrote stadsharmonie. En waarom Pijk? De naam. Ja, er zijn al verschillende lezingen over. De eerste plaats natuurlijk Pijken, dat is er eentje. Dat is nogal. Die zijn ooit één, is dat ooit één harmonie geweest. Die zijn in de let van de jaren 1800 zijn die afgescheiden. En dat waren omdat die anderen kerkelijk waren dan deze nederkerkelijk. En wordt ook gezegd, die hebben vroeger maar zwarte pakken aan de Pijken. Ze zijn nog een beetje in de velkleuren, zal ik zeggen. Maar ook misschien Soesters met Pijk. Ja, dat wordt ook gezegd. Er zouden Soesters bij, maar ook dat ze zwarte pakken dan al. Ik vind je gewoon met dat renken het meest van alle dingen. Voor Loesteren is nog de Pijk. Ja, hoog het rood geel. Ja, en dit is eigenlijk al de vaste Prinsenwagen. Dit is de Prinsenwagen, dit is de sloedstok van deze optocht. En Prins Rick kent gerust het hele schmied, want we hebben gezegd al 50 kisten, dus dan moet er heel veel bij stilstaan, maar dit is de Prinsenwagen. Ja, ook Prins Rick is krank geweest. Hè. Zich volgens mij ook een griepspeul of weet ik wat met laten zitten. Hij had nog de sjaal om. Hij had een beetje kernontsteking gehad, maar hij is gelukkig goed opgeknapt. Ja, want dat heeft vorig jaar is dat spannend geweest. Met rood waren dat ook, ja. Ja, inderdaad. Er zijn wel prinsenkranken. Ja, Maar dat programma is ook zwaar. Hè, jongen. De beste dagen nog aan de gang de laatste 2 weken. Ja. En dan kunnen ze het volgende aanleiding, dus er loopt ook wel eens tegen een virus aan. Hè? Ja, en dat was dan Prins Rick, vernoemen afschied van Prins Rick de eerste in de optocht van Zittert. Ik hoop dat je genoten hebt van deze uitzending. Er zijn een paar leuke gevallen, maar we hebben het geprobeerd voor u goed te laten zien. Heb je klachten, laat het dus weten. Heb je geen klachten, is het ook prima, dan vinden we het goed. Ik wens je nog ook een goede Zeer gevaste avond, want het gaat nu beginnen. Hè. Ik zeg voor nu los.